Wil de dromen met de ogen op? Kom dan kijken bij Tetru in Venrooy. Ik mis het gejuich op de velden, het schudden van handen. De schouwburg, het ingetogen gebaar. De speelplaatsen, zo uitgelaten, nu verlaten, van de Lier tot Petersbanden. Ik mis de opgetogen Venraynaar. Ik mis de kroeg, het plein, de fontein. Gevulde terrassen, volle tassen. Ik mis dat mensen dichtbij zijn. We missen jullie, voor je dat virus te veel was. Verschrikkelijk. We bedanken jullie, die zoveel weten te behouden. Dit is een krachtproef, die elke generatie, elke plek maar 1 keer meemaakt. Dit is de onze. Dit is Venray. Deze saamhorigheid, deze inventiviteit, die nemen we mee. Pakt niemand ons meer af. Deze verbondenheid, die wil ik nooit meer missen. Hier blijven we thuis. Venray. Hier zijn wij thuis. Goedenavond mensen en welkom hier live vanuit de Tetru. Eindelijk zien we online, iedereen heeft als het goed is geluid. Een aantal mensen hebben alvast net kunnen genieten van ons. Dat wisten wij ook niet, helaas, sorry. Maar goed, we gaan nou gauw beginnen. Live vanuit de Tetru zoals gezegd, ik ben Vorst Job van de Spurrimuk. En ik ben Vorst Steve van de Kervers uit Smachtholtes, dus ik heb de grens overgestoken in deze toch spannende tijd. Ja, en normaal gesproken hebben we nou natuurlijk op in een tent gestaan of in een loods met een 750 man. Ja. Maar we weten allemaal wel ongeveer waarom dat dit jaar dus niet kan. Ik kreeg het haast niet meer uit mijn nek, maar het woord corona, jazeker, dat is er aan de hand. Vorig jaar hebben we nog de dans mooi kunnen ontspringen. Toen begon die ellende pas na het seizoen. Maar dit jaar, geen bonteavonden, geen altwieverbals, geen neeprinsen. Helaas, en de vastelovend moeten we maar zien wat er van gaat komen. Je moet allemaal 1,5 meter uit elkaar blijven. Nou ja, in Venrooy, de Raad van 11 heeft er niet zo'n probleem mee. Die moeten gewoon de kraag omdoen en dan daar zitten die geramd. Even kijken, jullie hadden ook, geloof ik, hadden jullie wat in? Ja, wij hebben wiegat die we neerleggen. Oh ja, ook 1,5 meter. Ja, ja goed, 4 kratten bier in de lengte, dat is ook 1,5 meter ongeveer. Dan heb je een beetje plaats over. Ja goed, er zijn allemaal regels tegenwoordig. Eén ding snap ik niet goed, illegale feestjes. Ja, wat de burgemeester van Venrooy is ook niet helemaal duidelijk over is dat bij illegale feestjes treden wij op. Ik weet niet, Lucky Luke en de Sunshine Band of zo. Maar goed, vooralsnog wint dus even het coronavirus, maar het vastelovensvirus dat gaat straks ook wel overwinnen. En we moeten het ook een beetje van de positieve kant bekijken. Ik doe dat ook. Ik hoef bijvoorbeeld dit jaar dus niet naar de Rouge. Hoi. Nou ja, en nog een voordeel natuurlijk, de quiz van vanavond. En ja goed, we gaan er zo meteen mee beginnen, maar er zijn een paar technische zaken en Steven is technisch, dus geen mag dat ik eens uitgelegd. Ja, dat zeg ik ook altijd als mensen mij vragen wat zien op kwaliteit. Ik ben technisch en dan gooi ik zo verder door. Dus in dat opzicht, heel duidelijk, de meesten van jullie zullen zich inderdaad al aan hebben gemeld. Onder noemen van een leuke naam of wat dan ook. En dat komt dus ook binnen hier bij degene die dat allemaal coördineert. En die staat nou achter goedkeurend inderdaad te knikken en dat gaat helemaal goed komen. Het is belangrijk dat, om te weten, we gaan dadelijk de quiz spelen. En het zien dadelijk 15 verenigingen, want er zijn 15 verenigingen totaal aangesloten bij de Vorstenraad. En die 15 verenigingen hebben elk 3 vragen. Dus allemaal 3, nou 15 keer 3, voor de meesten die kunnen wel rekenen, dat zijn dus 45 vragen. Na elke 5 verenigingen, 5 keer 3, 15, dus 15 vragen per blok. En na elke
blok, dan komt er een kleine reclame. Dan nemen we de antwoorden nog heel even door. Dan hebben we dus even kans om even naar het toilet te gaan, even de bak met borrelnutjes even bij te vullen en wat al niet meer, of nog even na te discussiëren over de vragen. Wat belangrijk is, je gaat naar de site. Als je ook nog niet aan hebt gemeld, dan moeten dat sowieso kunnen dat nou nog doen. Maar als je dadelijk de antwoorden wilt gaan geven, het zijn allemaal multiple choice antwoorden. Je hoeft echt ook alleen maar A, B, C of D in te vullen. Je hoeft niet de antwoorden zelf in te typen. A, B, C of D is voldoende. Caps lock of kleine letter, dat maakt niet uit. Alleen A, B, C of D. Geen punten, geen comma's, uitroeptekens. Gewoon A, B, C of D. Wat belangrijk is, als je op de site zit, www.vorsteroodselsquiz.nl, ik herhaal www.vorsteroodselsquiz.nl, dan zie je door een groene button met erin het antwoordformulier. Door kun je hem openen en dan zie je per vraag kun je door dus het juiste antwoord aanstippen. Ik zeg het op voorhand ook al heel even, het zal het dadelijk nog wel een keer herhalen als we dadelijk in de quiz zitten. Het is belangrijk dus aan het eind van het blok, dus na die 15 vragen, dan kun je jouw antwoordformulier inleveren. Dat is belangrijk voor de uitslag, dan kunnen wij hier gewoon tellen. Het is belangrijk dat je dan dus een naam opgeeft, maar die naam die moet hetzelfde zien na elk blok. Dus je kunt niet zeggen, wij heten de Jantjes en we sturen het eerste blok in. En bij blok B zien we in één keer de Pietjes. Dat gaat niet lukken, want dan scoorde je geen punten. Dus zorg ervoor dat je die naam inderdaad hetzelfde haalt. Ik gooi ervan uit dat dat duidelijk is voor iedereen. Wat er gaat gebeuren, we gaan filmpjes laten zien. En in die filmpjes worden vragen gesteld of niet. Komen de antwoorden wel of niet. En aan de hand daarvan kunnen jullie dus allemaal thuis jullie antwoord invullen op het formulier. Dat gaan wij zo per vereniging doen. Dus we gaan nu beginnen aan ons eerste blok van 5. En we gaan gelijk van start met de meest verse kracht. Normaal zullen we in de tent vragen, zien er nog vragen? Maar dat hebben we nou niet. Tenzij er vragen vanuit de chat binnenkomen, want jullie kunt ook reageren op de chat. De mensen die het op YouTube live volgen, jullie kunt door jullie commentaren ook inplaatsen. En wie weet springen we er dadelijk op in. Dan gaan wij nou beginnen met de eerste vraag. Voor een kleine toevoeging, ja. Spaap, je kunt ook gewoon een fax sturen naar de T-tru. Ja. Dat kan ook nog. Precies. Dus dat is ook wel heel belangrijk om te weten. Ja. De eerste vereniging die wij aan gaan doen, dat is het meest verse lid van de Vorsterraad. Het zijn jarenlang 14 verenigingen geweest en sinds kort zien het er dus 15. En dat is de Pielhaan. En daar gaan we nou met starten. Iedereen kent tegenwoordig de Pielhaan wel. Gewet wel. Dat is die grote vereniging uit de landweer die met altijd zoveel mensen binnenkomt. Hanen, hennen en kukes. Iedereen gaat met. Nou is de vraag, waar komt de naam Pielhaan vandaan? Ja, mensen. De vraag is dus, waar komt de naam Pielhaan vandaan? Ik ga nu de 4 antwoorden naar jullie voorlezen. Antwoord A. De haan staat op als de huis gaat slapen. Dus de haan staat op als de huis gaat slapen. Antwoord B. Van een schilderij. Antwoord C. De verbinding van de hanen op de kerktorens. Of antwoord D. Een beroemde haan op een oude landwertse boerderij. Dus nog één keer voor de duidelijkheid. Waar komt de naam Pielhaan vandaan? Is dat A. De haan staat op als de huis gaat slapen. B. Van een schilderij. C. De verbinding van de hanen op de kerktorens. Of D. Een beroemde haan op een oude landwertse boerderij. En nogmaals, alleen A, B, C of D hoefde je in te vullen op het antwoordformulier. En dat kun je nou gaan doen. En ik gooi ervan uit dat iedereen het nou ingevuld heeft. Dat denk ik ook wel. Dan kunnen we gelijk door met vraag 2. Ik zou zeggen, start het volgende filmpje maar in. Ja. 11 jaar hebben wij erover gedaan om bij de Vorsterraad te mogen komen. En hebben wij vorig jaar voor het eerst wat mogen zeggen. En nou is dit jaar als weg de mond gesnoerd. Nou de vraag. Voordat CV de Pielhaan is opgericht, was er nog een andere carnavalsvereniging in Landweert actief. Die ook niks mocht te zeggen op het Vorsterraadbal. Wat was de naam van deze carnavalsvereniging? Ja, vraag 2.
Voordat CV de Pielhaan een... sorry, ik doe het eens opnieuw. Voor CV de Pielhaan is er kort nog een carnavalsvereniging geweest in de Landweert. En wat was de naam? De vraag is, of de antwoorden zijn A, de Hazenpuurt, B, de Stek, C, de Lulse Deksels of D, CV de Kruidentuin. Ik zal nog één keer gauw de antwoorden doen. A, de Hazenpuurt, B, de Stek, C, de Lulse Deksels of D, CV de Kruidentuin. Antwoorden nou invullen en ik denk dat jullie dat inmiddels wel gedaan hebben. Dus gaan we verder met het derde filmpje. Wij als Benjamin van de Vorstenraad hebben vorig jaar als eerste jubileumjaar mogen vieren. Als 1 keer 11 jubileumjaar. Het was een geweldig feest en een geweldig jaar. Nu de vraag. Hoe lang zit als langzittende raadslid bij ons vereniging? Hoe lang zit het langzittende raadslid dus al bij de Pielhaan? Is dat antwoord A, 11 jaar? Antwoord B, 10 jaar? Antwoord C, 9 jaar? Of antwoord D, 8 jaar? Dus hoe lang is het langstzittende raadslid al lid van de vereniging? A, 11 jaar, B, 10 jaar, C, 9 jaar of D, 8 jaar? Jullie kunnen het nu allemaal invullen en Job, ik heb gehoord dat ze dat stuk net hebben ze eruit kunnen knippen. Dus dat had niemand doorgehad dat het even fout ging. Oh nee, dat maakt niet uit verder. Kijk. Ja, kijk, ik schreef alles al in het plat op. Maar ja, die zijn nog nee, die moeten dat nog een beetje leren. Dus moeten we live vertalen en zo. Dat is af en toe een beetje lastig. Ja, goed. Dadelijk doen we alle antwoorden maar één keer oplezen, denk ik wel. Want ja, goed, de vragen die zijn duidelijk. De antwoorden hebben ze als het goed is in beeld. Dus die hoeven we geen 2 keer op te lezen. Dan gaat het allemaal iets sneller door. En ja, goed, ik denk dat we maar doorgaan met de volgende vereniging niet. En ja, dit is een prachtvereniging, vind ik zelf. Ik zou zeggen, gooi het eerste filmpje maar in. Carnavalsmuziek. Het is onlosmakelijk verbonden aan het Fiesta Fiesta. Van het LVK tot aan de Rooise liedjesmiddag tot aan de prinsennummers in de dorpen. Overal werd op gefeest en zelfs op zijn tijd op de Brabantse après-ski carnavalsmuziek. Zo had elk dorp ook zijn eigen nummer. We kennen natuurlijk allemaal dat van Venrooy. Rooi mijn dorp in de piel. Dat raadt ze er nogal op zich. Ik heb nog nooit gerooien welk dorp we nou moeten rooien. Maar als vraag aan Olly is... Wat is het dorpslied van Oelderen? Ja, wat is het dorpslied van Oelderen? Is dat A, Spurrie Mukke, Oelderen alaaf? Is dat B, Oelderen mijn dorpke? Is dat C, Kaasselen is slecht? Is dat D, de muk is los? Ik moet zeggen, ik twijfel zelf, maar... Ja, ik zou het niet weten. Dat zeg ik heel eerlijk. Ja, goed, je hebt natuurlijk zinnen die op zich niet fout zien, maar er is eigenlijk wel maar één goed antwoord. Dat durf ik wel te zeggen. Ja, dat denk ik ook. Nou, Maar ik denk dat ze altijd hebben gehad om het... ik zou zeggen, gooi het ik denk dat, maar in. ik denk dat dit inderdaad duidelijk genoeg is. Ja. Dus laat maar komen. Oelderen. Normaal gesproken een mooi en rustig dorpje in het zuidoosten van de gemeente Venrooy. Mooi, kalm, niks aan de hand. Maar op 15 februari 2014 veranderde dat. Twee weken lang, als de zon onder was, ging half Oelderen erop uit. Al zoekende door de bus, door beken, in de struik, neven de weg, door de drek. Zoekend naar dat ene ding dat iedereen wil hebben, de muk. En de 20 kilo zware trofee die als je den gevonden had, een hoop punten opleverde voor een eindprijs. Toen we dit een paar jaar gaan georganiseerd, hadden we ook voor een speciale editie voor de jeugd van de basisschool. En ons vraag aan Olly is nou... Hoe heet het evenement wat al een paar jaar in Oelderen werd gehouden? Ja, hoe heet het evenement wat al een paar jaar in Oelderen werd gehouden? Is dat A, het ankerspel, B, mukkenjacht, C, Kaasselen is slecht of D, expeditie muk?
Ik vind het verdomd moeilijk. Ja, Dat ik moet ik ook. echt zeggen. Ja. Ik ook weer. En hoe lang bestaat dat al? Welk jaar exact? Ik heb net in het filmpje gezeten, hè? Ja, precies. 2015. Kijk, heel goed. Voor de mensen die opgelet hebben, is een Ja, bonusvraag. precies. Nou, kregen ze extra punten voor. Precies. Misschien voor de laatste vraag ook wel, maar dat weet ik niet. We gaan even kijken wat de laatste vraag is. Ja. Het vastelovenseizoen loopt van 11/11 tot en met Aswoensdag. En den dag valt altijd in februari of begin maart. Oftewel midden in de winter. En dat is helemaal niet erg. Daarom drinken we over het algemeen ook een lekker pilsje of een windje. Maar toch is het wel lekker om een dak boven je kop te hebben. Als je aan het zweten ziet van al het horsen en feesten. De vraag aan Olly is... Welke locatie is tegenwoordig de thuisbasis van de Spurrymuk? Kleine tip, die is locatie. Ja, lief mensen. En welke locatie is tegenwoordig dan de thuisbasis van de Spurrymuk? Is dat A, de Linde, B, de Terp, C, Kastelen is slecht, of D, de Ruif? Ja, ik twijfel weer, maar... Ja. Je zou het liefst gewoon overal antwoord C zien, dat weet ik zeker, op het Ja, antwoordformulier. nou, op zich kunnen we dat denk ik ook niet fout rekenen, denk ik. Maar, Ja, nou, misschien Maar dat er een paar lefgozers bij zien die het hebben geprobeerd. En dan kijken Ja, of het dadelijk dan nog een puntje oplevert. wie weet, ik ga niet over de puntentelling, helaas. Van Nee. anders wist ik het wel, maar ja. Zou ik zeker niet doen. We gaan door met de volgende vereniging. Dat is de vereniging waarbij wij eigenlijk nou op het land of in een loods hadden gestaan. Zover als ik weet, wil je ze eigenlijk een tent zetten. Om het Vorstenroodsbal te organiseren en ook een jubileumfeest. Dus bij deze carnavalsvereniging De Ruuk van harte proficiat. Ook hier live op Pelemaas TV en op YouTube. We gaan beginnen met de eerste vraag van CV De Ruuk uit Blitterswijk. Goedenavond, vastenavond vierende vrienden van de Vennewoudse Vastenraad. Welkom op ons Vastenraadsbal in Blitterswijk. Dat was in ieder geval de bedoeling. Maar helaas gooide het coronavirus direct na het afgelopen carnavalseizoen de wereld op slot. Wij staan hier in het openingsweekend van het 6x11 jubileumseizoen. Helaas in een lege feestaccommodatie, oftewel in onze lege Roekenburgt. Niet alleen onze Roekenburgt, maar de hele horeca heeft het zwaar te verduren in deze coronatijd. Opeens ervaren de horecaondernemers in het grote Venray wat de meeste kroegbazen in de dorpen elk jaar op carnavalsmaandag metmaken. Op carnavalsmaandag zien de meeste kroegen in de dorpen namelijk net zo leeg als dat ze nou zien. En dat de prinsen met hun gevolg massaal hun eigen kroeg en dorp de rug toekieren om met de grote Venraydse optocht mee te trekken. Maar goed, terug naar de quiz van vanavond. Wij willen graag van jullie weten waar de naam De Ruuk vandaan komt. Ja, waar komt de naam De Ruuk vandaan? Is dat antwoord A, een verwijzing naar de vogelsoort roek, welke zijn broedplaats heeft in het gebied tussen Blitterswijk en de Maas? Is dat antwoord B, in het gebied rond de Maas je veel krijen, aangezien de naam al in het gebruik was door de nabijgelegen Broekeze, is het gekozen voor het bruggetje van de krij, de roek, waar de ruuk meervoud van is. Lang antwoord. Antwoord C. In de jaren 50 had de jeugd uit Blitterswijk in de omliggende dorpen de bijnaam de Blitterswijkse Ruuk, verwijzend naar het roekenbos. Of antwoord D. De verwijzing naar de geur van compostbedrijf Walkro. Dat acht ik zeer mogelijk, moet ik zeggen. Zou goed kunnen. Ja, ze zeggen altijd, hadden jij dan nooit op de middelbare school, als je dan van die multiple choice antwoorden had het heel lang was, dan pakte altijd C. Ja, precies. Ja, dat deed ik altijd. Dus, Ja, maar goed. Ja, goed. We moeten het doen wat je wilt. We gaan het volgend jaar rukken, denk ik. Dat denk ik ook wel. Dus we gaan gauw door, want ze hebben natuurlijk nog een vraag. Of die antwoorden ook zo lang zien, dat gaan we bekijken aan de hand van het volgende Om te filmpje. leven met het coronavirus. Waar normaal kiekcijferrecords gebroken worden met wedstrijden van het Nederlands elftal, zien dat nou de persconferenties van Mark Rutte die een miljoenen publiek trekken. Ja, dankjewel. We mogen met steeds minder mensen buiten bij elkaar komen. Begin oktober was dat voor de keienschieters uit Gijsteren nog niks aan de hand, want toen was 6 nog het maximale aantal. Met Europrins, Vorst en Rood van Vier gingen zij dus conform de richtlijnen Euroflyer-actie in Wansum houden om zaal de kei op carnavalszondag toch nog gevuld te krijgen met de wettelijke toegestane 30 personen.
Helaas zien ook deze regels alweer aangescherpt, waardoor de aantallen zelfs voor de keienschieters niet meer hoog genoeg zijn om activiteiten te organiseren. Deze getallendiscussie brengt ons bij een rijke vraag voor de quiz van vanavond. Wij willen graag van jullie weten hoeveel verenigingen van de Vorstenraad een verwijzing naar een dier in uw verenigingsnaam hebben. Ja, hoeveel verenigingen hebben er dus inderdaad een dierennaam in de naam zitten van de carnavalsvereniging of de vastelovensvereniging? Is dat antwoord A, zien dat er 8. Antwoord B, zien dat er 6. Antwoord C, zien dat er 5. Of antwoord D, zien dat er 7. Ook wel mooi om te zien trouwens, hè? Efteling is dicht, maar Pardoes heeft dan toch Ja, precies. een functie. Toch wel mooi dat je zo'n beetje geoutsourced kunt worden links en rechts. Ja, dat is wel het voordeel van deze tijd. Hè? Je gaat creatief denken als bedrijf zijn. Ja, precies, inderdaad. Ja. Ja, goed. Jullie hebben het iets zat gehad, denk ik. Ik zou zeggen, start vraag 3 maar in. Maar het coronavirus brengt ook goede dingen met zich met. De CO2-uitstoot is sinds de uitbraak van het virus met een kwart gedaald en de smog is grotendeels verdwenen. Hierdoor kunnen vanuit de hoogste wolkenkrabber van Rooi de ware schoonheid van de kerkdorpen weer zien. Weilanden, bossen, uitgestrekte natuurgebieden en natuurlijk onze prachtige Maas. In Wansum is de smog ook verdwenen, waardoor je Wansum vanuit de brug ook weer op zijn schoonst kunt aanschouwen. Beton, staal en ontelbaar veel containers is het mooie aanzicht van Wansum. Voor andere dorpen uw kerktoren met trots in de schijnwerpers zetten, doet Wansum dat met uw betonnen toren van Vitelia. Maar mensen, alle gekheid op een stukje, het coronavirus is voorlopig nog wel onder ons. Houden we aan de maatregelen, zodat het coronavirus zo snel als mogelijk weer plaats maakt voor ons vastelovensvirus. Hopelijk is het vaccin er snel, zodat wij al die volgend jaar weer allemaal mogen verwelkomen op ons Vasterraadsbal bij de Ruik in Blitterswijk. We sluiten af met onze laatste vraag en die vraag is, hoe heet de huidige Joekskapel van Blitterswijk? Hoe heet de huidige Joekskapel van Blitterswijk? Is dat antwoord A, net niet? Antwoord B, niks op de zak? Antwoord C, Umstreeks toetelos? 1350 van een Oostrumse boer. Oh. Of antwoord D, Keiderneven. Ik weet niet zeker of jullie de vragen hebt gehuurd, want er kwam even wat anders doorheen, maar we zullen nog niet doen. Is dat antwoord A, net niet? Antwoord B, niks op de zak? Antwoord C, toetelos? Of antwoord D, Keiderneven? Ik zou het niet weten. Ik ook niet. Precies. Maar die stoorzender van net die kwamen wel bekend voor. Ja, Het is echt niet te geloven. Het maakt niet uit waar. Of het nou in zijn eigen dorp is of ergens anders. Of bij een tv-uitzending. Hij zit er altijd tussendoor als je het niet wilt. Als je denkt van, hey, houd er nou eens even ogen mak. Precies. En dan heb je toch altijd één iemand die zijn grote mond opentrekt. Wie dat is, gaan we nou bekijken. Juist. Umstreeks 1350 van een Oostrumse boer, hier op zijn akker, of misschien dorp of doorergens, het beeldje van Maria, als lieve vrouw. En dat had hij metgenomen naar huis. Maar de volgende morgen was dat beeldje weer weg en lag het terug, hier, doorergens, op zijn akker. Een stem zei tegen hem dat hij hier op deze plek een kapel moest bouwen. Maar hij twijfelde. Hij dacht, is dat wel echt waar? Geef mij een teken om te bewijzen dat dat echt waar is. En de volgende dag kwam hij terug op zijn akker en stonden zijn gewassen op die akker in volle bloei. Maar nou is de vraag, wat verbouwde den boer op zijn akker? Was dat A, mais? Was dat B, cannabis? Was dat C, vlas? Of was dat D, piepers? Al gehoord. We hebben zo duidelijk mogelijk instructie gedeeld aan alle voorstellen. Dat Hoeft de antwoorden hoefden niet te doen, maar goed, we zijn al stoorzender, dus Bart, topper. Ja. Maar nog één keer even voor de goede orde. Wat verbouwde de boer die Maria vond op zijn land? Antwoord A, mais, B, cannabis, C, vlas of D, piepers. Geen idee. Ik weet het ook niet, maar goed, dat niet luisteren, dat hoorde wel drukker bij CV, de klaksons. Ja, zij noemen het nog karklingels, maar ja, goed. Je kunt er niks aan doen, je verantwoordt niks aan. Maar goed, we gaan door naar vraag 2. Net voor mij staat het Oostrums bolwerk. In 1989 hebben de karklingels
het PCL-treffen georganiseerd. En daarmee kwam hier het bolwerk te staan. Symbool voor samenwerking en verbondenheid tussen de Karklingels en Karklingelinnekes. En het woord Karklingelinnekes is nou net hetgene wat buiten de dorpsgrenzen dan nog wel eens kan zorgen dat een woord kunstenaar verandert in een stotteraar. Maar de vraag is, hoe schiet er nou eigenlijk Karklingelinnekes? Is dat A, Karklingelinnekes, B, Karklingelinnekes, C, Karklingelinnekes, of is dat D, Karklingelinnekes? Ja, als het goed is, hadden jullie de antwoorden dus wel in beeld. Maar, Ik hoop het wel. ja, en ik hoop het voor jullie wel. Zal ik een poging doen of doe jij? De vraag was dus, wat is de juiste schrijfwijze van karklingels en karklingeldinges, linnekes? Zo staat het hier geschreven. En dan antwoord A, karklingelinnekes. Antwoord B, karklingelinnekes. Antwoord C, karklingelinnekes. Of antwoord D, karklingelinnekes. Ik hoor geen verschil. Nee, ik denk dat ze allemaal goed zien. Maar Ik denk het ook, ik weet het niet. Nee, maar Goed. goed, we gaan kijken. Dus iedereen heeft zijn keuze denk ik wel gemaakt. Voor de mensen die inderdaad dyslexie hebben, succes. Zoals jullie allemaal weten is Oostrum de poort de wijde wereld in voor eigenlijk alle mensen uit de gemeente Venlo. Of je nou met de spoorweg wilt of via de A73, via Oostrum kunnen jullie allemaal terecht. En zitten nou op het verkeerde spoor, dan komen we terecht in de Rooise Wissel en dan maken ze door de poort vooral op slot. Zo zie je, in Oostrum kunnen alle kanten op. En ook de vraag, want aan hoeveel andere verenigingen aangesloten bij de Vorstenraad grenst Oostrum? Is dat A 4, B 5, C 6 of is dat D 7? Ja, en hoeveel andere dorpen grenst dus het Karklingelrijk, zoals het dan ook zo mooi heet? Is dat A 4, B 5, C 6 of D 7? Kijk, volgorde is ook makkelijk, in ieder geval voor mij. Ja, precies. Dan gaan we naar de laatste vereniging van dit blok. Dus voor de mensen thuis, dit is dus, we hebben nu 12 vragen gehad en we gaan nu inderdaad naar de laatste vereniging van dit blok. Dus voor de mensen die inderdaad een incontinentale verbinding hebben, om het zo maar te zeggen, heel even geduld. We gaan nu naar de laatste vereniging en die hebben ook wat te vieren. Wat precies, dat komt dadelijk wel aan bod. Goedenavond, vastelovend vierend Venlo. En natuurlijk alle pielreuzen en pielrezinnen. Ik ben de Vorstpartij en ik heet jullie allen hartelijk welkom hier in ons Wassenbeeldenmuseum. Kom maar met! We zijn hier weer op een heel mooi plekje gekomen. En net kwamen we naar een heel belangrijk persoon die heel veel betekend heeft voor onze kamersvereniging. En zoals jullie allemaal weten, bestaat IJsselstein volgend jaar 100 jaar. Een festiviteit die we op een hele mooie manier gaan vieren met alle pielreuzen en pielrezinnen. De eerste vraag. Onze pielreus is opgericht in 1954. Maar in 1956 was de naam de Pielreus. Wat is de eerste oprichtingsnaam in 1954? Is dat A, de Langhoeren? Is dat B, de Pielzoepers? Is dat C, de Kluut? Is dat D, de Pielkanjers? Succes, ik ga weer verder. Ja, de Pielreus heet sinds 1956 de Pielreus, maar hoe heette deze eerst? Is dat antwoord A, de Langgoeroe, antwoord B, de Pielzoepers, antwoord C, de Kluut of antwoord D, de Pielkanjers?
Ik weet niet of het langoeren zien. Langoeren, ja. Ja, het staat heel raar opgeschreven hier. Maar oeren zal in ieder geval niet zien. Want luisteren, dat is ook wel niet hun sterkste kant. Nee, maar dat klopt. Maar, op die antwoorden weer. Hè. Jij zei net ook kangoeren. Dus ja, je weet het sowieso niet. Als er oeren in zit, dan... nee, precies. Maakt verder ook helemaal niet uit. Ja, we zijn benieuwd natuurlijk wat Forst Martijn nog meer te laten zien. Het Inzien Wassenbeeldenmuseum. En welke vraag dat erbij hoort. Dus vraag 2. Ik kies u bier hebben. Dat is die sterk te maar, maar proef maar. Hé, ik van het nee, proef maar bier. God, ook hier in het Wassenbeeldenmuseum. Hé, kijk hier. Wat een prachtig exemplaar. Dit is onze meeste aanwinst in ons Wassenbeeldenmuseum. Prins Erwin de Nuste. Dit ding neem ik eens even mee. Kijk hier, onze schone pierhaasje. Zwaar ding, zet hem hier even neer. Oh, kijk hier. Schoon vuilig, hè? Oh, nog eens een traantje wegpinken. Vorig jaar, hè? Dat was wat. Goh, daar zou ik ook wel eens een mooie vraag over kunnen stellen. Hoe lang het geleden is dat deze haas nou dartele vuil is geweest. Maar dat ga ik niet doen. Ik weet wel een andere vraag. We gaan verder naar onze tweede vraag. Hier zit onze secretaresse van onze pielreus. En ook zij heeft samen met de gemeente een Pielhaas Cup gewonnen in het jaar dat zij prins waren. De vraag is, in welk jaartal waren zij het prinselijk paar van onze pielreus? Was dat in A 2014, in B 2013 of in C 2015 of D 2012? Succes! Ja, een kleine steek, dat mag natuurlijk een klein beetje. Ik wil even zeggen, Gerrit Rijntjes, zet het jachtgeweer in de kast, blijf rustig zitten. Niet naar IJsselstein gaan, dat is niet nodig. Volgend jaar hopelijk een nieuwe kans. Ja, de vraag is inderdaad, in welk jaar was de sek van de Pielreus dus samen met haar prins het prinselijk paar van de Pielreus. En wonnen ze dus ook inderdaad die felbegeerde Pielhaas Cup. Was dat A in 2014, B in 2013, antwoord C 2015, goed opletten dus. En antwoord D is 2012. Ik zou zeggen, maak ook keuze, maar wat je denkt dat het goede antwoord is. Ja, op volgorde zetten is ook een kunst natuurlijk. Hè? Ja. Dat was 10 keer zo makkelijk geweest, ook voor ons en voor iedereen thuis. Maar goed, hè? We zien al niet de slimste en dan de Ja, inderdaad. Langgoeroe, hè? Die had ik gewoon gezet, heerlijk. Ja, Prachtig. goed. We knippen het eruit. Knip het eruit, maakt nu Yes. toch allemaal niet live. We gaan door naar vraag 3. Zoals we net vertelden, bestaat IJsland volgend jaar 100 jaar. En we hebben ook al 67 schone prinsen gehad in ons verleden. En daar gaat de derde vraag over. Zet de volgende 4 prinsen op de juiste volgorde. En begin met de prins die het langst geleden prins was. En hier hebben we een schoon beeld staan. Aan mijn linkerzijde A. Hai Vogels. En hier aan telefonieren B. John van Dijk. En hier C. Robert Arts. En aan deze heeft de kunstenaar misschien wat te weinig tijd besteed, maar D. René Lennis. Succes! Nou mensen, we hebben een uitdaging. Want wat er op ons bladje staat is compleet anders dan dat er net verteld weer. Ik weet niet of antwoord A, B en C wel klopte, maar antwoord D in ieder geval zeker niet bij mij. Want daar zijn ze Relé Lemmers neer, stond Ed Verschuren. Ja. Dus nou, dat is in ieder geval anders. Maar goed, we gaan even... Anders zeg maar gewoon A, B, C, D, want dat is, die antwoorden staan toch in beeld. Inderdaad. Ik zou zeggen, Ja. je hebt net de vraag gehuurd. Zoek het maar uit. A, B, C of D. Ik kan er verder ook niet meer van maken. Nee. Wij allemaal niet. En dat is dan ook de laatste vraag van dit blok.
als je dit nou dus allemaal in hebt gevuld, A, B, C en D, bij alle 15 vragen, dan heb je de mogelijkheid om op submit te drukken. En voor de intelligente mensen onder ons, dat betekent dat je eigenlijk akkoord geeft voor alle antwoorden en dan worden ze verstuurd naar hier, naar de redactie, worden ze met 200 man, eigenlijk allemaal illegale Thaise kinderarbeiders, zitten ze dan al die scores inderdaad op te tellen. Belangrijk is, druk maar 1 keer op submit. 1 keer. Ook al moet die heel even laden, laat het heel even gewoon. Want op het moment dat je er 2 keer op drukt of 3 keer op drukt of wat dan ook, dan gaat het helemaal fout. Dan komen hier veel te veel formulieren binnen. Ook zeg maar met waar gewoon geen antwoorden op staan. En dan moeten wij toch vriendelijk verzoeken. Of ja, eigenlijk niet vriendelijk verzoeken. Dan worden er gewoon uitgejoepst. Ja, eigenlijk. Dat is eigenlijk een beetje wat het op gaat. En let dus ook op de naam. Dus de naam die je nou op het formulier zet, als je op submit drukt, dat moet ook de naam zien die je dadelijk aan het eind van het tweede blok en aan het eind van het derde blok ook invult. Dus laat er even iemand naar kijken als je jou zelf niet vertrouwt. En dat kan goed. Ik bedoel, er zijn een hoop mensen die alleen een kop hebben omdat het anders in de nek zou rekenen. Dus je zit, als het goed is, ook samen op de bank. Ik ga ervan uit dat er niet heel veel mensen zien die alleen op de bank zitten. Denk het ook niet. Nee, maar goed. Maar in ieder geval, Ik kan er een paar noemen, maar ja, precies. dat gaan we niet doen. Nee, die komen dadelijk nog. Die komen Dus, dadelijk nog, ja. Ja. Dus laat diegene even vragen inderdaad van, goh, kijk heel even, heb ik het zo allemaal goed ingevuld? En druk dan dus 1 keer op submit. Ondertussen krijgen wij nog instructies. Het is allemaal live, dames en heren. En er staat een linkje voor het tweede antwoordformulier. Ik blijf dus even klikken. Precies. Daarna, als je op submit hebt gedrukt, dan krijg je automatisch een link te zien voor het tweede antwoordformulier. En als je door dan op drukt, dan wordt dat formulier alvast klaargezet. En dat is het formulier wat je moet gebruiken voor vereniging 6 tot en met 10. Dus dat is vraag 16 tot en met vraag 30. En daar gaan we dadelijk inderdaad mee starten. Ik weet niet of er vanuit de technische ruimte, vanuit de groep in Thailand, qua timing nog iets gezegd kan worden over het feit of de antwoorden inderdaad binnenkomen, of we inderdaad formulieren binnen zien komen. Ik hoor 323 antwoorden op het oortje. Wat ik niet in heb, vind ik vrij opvallend. In ieder geval formulieren die binnen zien gekomen. En hoeveel zien er ingelogd, als ik dat ook even vraag? Ik overval. Een kleine 400. Dat betekent dat er nog ongeveer 75 mensen het laatste antwoord in moeten vullen, de naam moeten controleren en dan 1 keer op submit te drukken. En er zullen ook al een hele hoop mensen zien die na submit al op antwoordformulier 2 hebben geklikt. Je hebt nog heel even de kans om het inderdaad nou in te leveren. Ja, dus dat het de eerste keer 4 minuten lang. Dus ja. Nu klikken. En 1 keer klikken. 1 keer klikken, ja. Ik deed het eigenlijk verkeerd. Ja, ik kreeg een beetje spastische trekjes. Ja. Ik snap dat. Een minuutje. Een minuutje. Ja. Een minuutje. Dat is, een minuutje. Ik zou zeggen 6 keer 11 seconden, maar dan mosterdsoep. iets minder. Ja, een minuutje. Wacht, wil jij? Een lekkere biefstuk of zo. Misschien dat meneer en mevrouw De Bok, Henk en Thea van de Heuvel, leuk dat jullie meedoet. We zagen jullie al op de live chat voorbij komen. Misschien dat Henk nog wel wat tips heeft waar wij nog een minuutje met kunnen vullen. Ja, ik was aan het denken aan één lekkere Chesterfield, maar dat haal ik denk net niet in. Nee, dat zou ik inderdaad niet doen. En mensen die het niet snappen, hoef ik niet. Nee, ik hoef niet alles te snappen. Eigenlijk is het beter als je helemaal niks snapt en dat je meer gewoon opzet dat je denkt van, wat heb ik gisteren nou eigenlijk gedaan? Ja. Mensen die naar RTL Boulevard kijken doen hetzelfde, die kijken naar het programma en die denken daarna, wat heb ik nou eigenlijk gekeken? Nou, dat proberen wij hier eigenlijk ook te doen. Alleen doen wij het niet over andere mensen. Ik denk dat de meeste mensen nou bij alles in hebben gevuld. De minuut is in ieder geval voorbij. Wij gaan nou de antwoorden in ieder geval even dan voorlezen van de eerste vragen. Dat jullie in ieder geval weten van hebben we het een beetje goed gedaan. En daarna hebben we even een kort stukje pauze. Er wordt ook opgevuld met vastelovensmuziek. Job, als jij de antwoorden namens de Pielhaan in ieder geval wilt geven. Nou, de vraag 1 van de Pielhaan, dat was, waar komt de naam Pielhaan vandaan? Vanaf. Dat was antwoord B van een schilderij. Ik weet niet wie dat maar goed heeft. Die huren nog allemaal juichen hierin. Allemaal fiers, confetti. Ik zie door achter vuurwerk, weet ik wat allemaal. Nou goed, het gaat er lekker. Ja. Vraag 2. Voor carnavalsvereniging de Pielhaan is er kort nog een carnavalsvereniging geweest in de Landweert. En wat was die naam? Dat was antwoord A, de Hazenpuurt. Vraag 3. Hoeveel jaar zit het langstzittende raadslid al bij de Raad van 11 bij carnavalsvereniging de Pielhaan? En dat was antwoord C, 9 jaar.
was een klein beetje strikvraag, hè? Ze zien zelf 1 keer 11 jaar, dus ik denk dat heel veel mensen misschien toch wel die 11 hebben ingevuld. Dat Maar denk er ik zit ook er eigenlijk geen één iemand bij die al vanaf het begin eigenlijk lid is. Nou, mag ik dan de antwoorden van Olly geven? Ja, vooruit. Ja? Het kan Allemaal zien dat C. ik... Kaalsel is slecht. Nee. Ja. Flauwekul. Even kijken. Wat is het dorpslied van Oelderen? Dat is Oelderen, mijn dorpje. Kijk mooi. Als dat er ook bij en C klopt ook wel, maar officieel dus niet. Vraag 2. Hoe hield dit evenement wat al een paar jaar in Oelderen werd gehouden? Dus dat betekent die zoektocht en dat is natuurlijk Expeditie Muk. Al is C ook goed. Ja. Vraag 3. Welke locatie is tegenwoordig de thuisbasis van de Spurriemuk? En dat kan maar 1 locatie zien en dat is de Linde. En ik ben benieuwd hoeveel mensen de Ruif hebben ingevuld. Dat vragen mij ook af Dat eigenlijk. gaan we dadelijk eens even opvragen. Ja, maar goed, uiteraard was door antwoord C in wezen ook niet fout. Ook niet maar fout. goed, niet het antwoord op deze vraag, helaas, sorry. Ja, als derde hebben we de Ruik uit Blitterswijk. Jazeker, ik heb dus ooit Blitterswijk gezeten. Dat werd me niet in dank afgenomen, maar ik vond het ook niet leuk dat ze mijn naam met een B schreven. Althans Niels niet, dus dat heb ik toen teruggepakt. Maar tegenwoordig kan ik gewoon Blitterswijk zeggen, want hij typt mijn naam voor het goed. Vraag 1. Waar komt de naam de Ruik vandaan? Ik ga niet het hele antwoord opnoemen, want dan zien we over 10 minuten nog bezig. Vraag is antwoord C. Dat was de Blitterswijkse Ruik vriendengroep. Dat was de verkorte versie. Kijk, zo had je het ook gekund. Juist. Vraag 2. Hoeveel verenigingen van de Vorstenraad hebben een verwijzing naar een dier in hun verenigingsnaam? En dat was antwoord D, 7. En die doen we wel eens opnoemen, want dat is leuk. De Ruik natuurlijk, de Pielhaan, de Pielhaas, de Kevers, de Darteleveulen, de Spurriemuk en de Zagenwetters. En nee, het knulleke, dat weet ik niet, maar... Is een knol die uit de grond trekt. Dat zou ik ook zeggen in ieder geval. Maar goed, ook dat weet ik eigenlijk ook niet. Vraag 3. Wat is de naam van de huidige Joekskapel van Blitterswijk? Dat is antwoord A, net niet. Ja. Ja, dat wist ik net niet. Nee. Ja, ik ook niet. Precies. Even kijken, dan de stoorzender, Forst Bart van de Kachelingers uit Oostrum. Wat verboerde de boer die Maria vond op zijn land? Dat was antwoord C, vlas. Vlas, niet te verwarren met vlasgezel, glasvezel, het is allemaal hetzelfde, maar in ieder geval vlas. Vraag 2, wat is de juiste schrijfwijze van Klarklingers en Klarklingerlinnekes? Nou, dat is antwoord D, Klarklingerlinnekes. Jullie hadden het allemaal zien staan. Het was zo makkelijk geweest eigenlijk, hè. C-L-A-X-O-N, klakson. Heel makkelijk. Dat was eigenlijk beter geweest. Kastlingel zien, maar goed. Ja. Verder. Vraag 3. Aan hoeveel andere verenigingen aangesloten bij de Vorstenraad grenst het Kachelingel-Riek? En dat antwoord is antwoord D, namelijk 7 andere verenigingen. Dus in dat opzicht is het echt wel het centrum. Even kijken, de gemiddelde score op dit moment kregen we eventjes door. Die is 5 op 15. Dus dat betekent dat 1 op de 3 antwoorden goed is, gemiddeld om het zo maar te zeggen. En even kijken, want Robert Paul, daar heb ik net op de middelbare school gezeten en toen was zijn handschrift ook al niet te lezen. Dus ik loop heel even naar voren toe. Het is interactieve televisie, hallo. En vraag 4 is het beste beantwoord. En vraag 4, dat was de eerste vraag van Olly. Ja. Dus dat is een compliment aan jou, Job, want jij ziet dan toch weer de duidelijkste van het hele stel. Ja, ik denk, misschien ben ik net NSCWist deze kosten verstaan. Dat zou kunnen. Ja, dat zou maar kunnen, ja. ik weet het niet, maar ik mende eigenlijk van iedereen gaat door de fout in, want gehuurd overal al Spurriemuk, Oelderen, Alaaf, maar in dit geval was het dus niet. Ja, volgens mij hebben we er nog één, als ik mijn bladje niet te veel heb omgedraaid. Nee, de Pielreus uit IJsselstein. Vorst Martijn de Vroegolly, de Pielreus hiet zo sinds 1956. Maar dat was niet altijd de naam. En gelukkig is het niet antwoord A, het is antwoord C, de Kluut. Zo heette die voor 1956. Dus wel geteld 2 jaar, als ik dat goed begrepen heb op het filmpje. Maar goed. Vraag 2. In welk jaar was Ozesik van de Pielreus in klasses samen met Urmeens het prinselijk paar van de Pielreus? Dat was antwoord A in 2014. Vraag 3. Zet de prinsen op volgorde. Dan kreeg je die vraag weer, hè? Dat heb ik weer. Waarom kom ik er weer bij uit? Ja. Kan iemand van de technische afdeling eigenlijk zeggen wat nou eigenlijk precies de vraag was en welk antwoord dat moet zien? Want hier staat echt compleet wat anders. Ik denk dat dat wel lukt. Want ik kreeg 4 prinsen te zien en 1 daarvan was het goede antwoord. Ze staan in beeld. Oh, ze zien in beeld. Mooi, voor ons niet. Nou, maar... dan wil ik Robert Paul eens vragen of hij eens kan vertellen welk goede antwoord zou je moeten zien op die vraag. Hoe?
Antwoord D. Oh, dat is precies degene die ook nog verkeerd op het bladje staat ook nog. Maar ik heb hem opgeschreven. Ik denk, ik huurde iets van René Lemmens of Lemmers of weet ik het wat. Sorry? Oh, ja, de D. Ja, Daar D van wordt Dirk. gehuurd. Dirk Lemmers wordt het dan. Oh, Dirk Lemmers. Dirk, D van Dirk. De D Ja. van Dirk, dus Ja. Dirk Lemmers. In ieder geval antwoord D. Het maakt niet uit. Antwoord D. Antwoord 3D. Altijd fijn. Kijk, dat heeft toch wat te maken met die kangoeren, of de langoeren. Ja. Hè? Die hebben niet geluisterd, want die hebben natuurlijk wel de vraag fout gesteld. Moest veranderd worden. En natuurlijk is dat wel niet in deze versie opgenomen. Nee. Altijd lachen. Maar het is toch niet live, we knippen het er gewoon uit. Precies. En, Geen probleem. We gaan dadelijk dus verder met de volgende 4 verenigingen. We hebben nu dus eigenlijk het eerste blok inderdaad afgerond. Dus jullie hebben nu allemaal even een paar minuutjes de kans om even al die bak met chips bij te vullen. Even naar de wc te gaan. Voor de ongezonde mensen die gewoon lekker even een sigaretje roken. Ja, ik wist... Zou ik nooit doen. Oh, nee, geen niet. Ben je gestopt straks? Allemaal best. Ik zou zeggen, geniet even van de pauze en we zien over een paar minuten dus weer bij Olly terug. Dus gooi niet te ver weg. Tot zo. Tot zo. De allerbeste vastelovend vierde zoen. Je weet nooit wat je meemaakt in je leven. Wat ze mee voorspellen moet ik nog maar zien. Ze zitten er de ganse tijd toch neven. Ik geloofde voor geen 11 meter. Maar ik geloof in vaste lobben. Ja, ik geloof in carnaval. Soms kan ik het niet laten. Kijk ik in mijn glazen bol, dan zie ik niks niet op een nada. Schenk hem dan maar vol. Maar ik geloof in vaste lobben. Ja, ik geloof in carnaval. En dat is iets waar ik nog wel kan beloven. Dat ik dat dit jaar mee overleven zal. Dat ik dat dit jaar mee overleven zal. Wreef ik de slaap uit mijn ogen, weet ik dat ik weer kan dromen, over word ik nog verlang. Zwervend, jaag ik rennend door de wegen. Zoek iets wat het niet kan brengen. Wacht er mee veel te lang.
eens later. Ja, la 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 later. Als we samen gaan dansen tot de sterren staan. Nog later. Ik wil eens later. Maak het net als vroeger later. Tel me af, maar verliet tot het dit er niet toe doet. Nog later. Knagend, kriebelt hij me in je keuken. En dan af en toe dan lukt het. Gedachten ver van mij vandaan. Denk ik aan sluiten. Gekleurd van binnen en van buiten. Die samen schapelend kon zoeken. Waakte dus zoveel te lang. Volle pleinen, joekskapellen. Dat is waar ik nou wil zien. Vastelovend kom meehalen. Kan dat misschien? Ik wil eens later. Ja, la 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 later. Als we samen gaan dansen tot de sterren staan. Nog later. Ik wil eens later. Maak het net als vroeger later. Tel me af, maar verliet tot het dit er niet toe doet. Nog later. Je hebt mij van die lange dag met veel genul en vol geklaag. Je denkt er ouwe van, kunt hier nou nooit zijn einde aan. Gaat dan nou zelf bij mekaar, genoeg gewis met dat geplaag. Vanavond werd er uitgepakt en wie zijn einde feest gemaakt. Deze avond werd het einde. Deze nog veel goed. Al het goede het zijn einde, maar het denken alles weg goed. Veel vanavond alles circuit. Deze avond werd het einde. Deze avond hebben we alle tien. Vastelovend tot de eindelijke. Het gaat niet altijd zoals gepland. Dus vieren leven tot het eind. Al ligt het einde nog zo wiet, vieren wij deur tot sluitingstijd. Dit voelt zo goed, echt magnifiek. Eindeloos en reuze chic. Als de avond later valt, zien wij nog lang niet uitgeteld. Deze avond werd het einde. Deze avond voelt goed. Al het goede het zijn einde, maar het denken dat is weg goed. Veel vanavond alles circuit. Deze avond werd het einde. Deze avond hebben we alle tien. Vastelovend tot het eind. Eindelijk weer door. Nou komen we tezamen, ja, en zien het ja. Vastelovend samen. Deze avond werd het einde. Deze avond voelt goed. Al het goede het zijn einde, maar aan het eind komt alles weg goed. Veel vanavond alles circuit. Deze avond werd het einde. Deze avond hebben we alle tien. Vastelovend tot het eind. Deze avond werd het einde. Deze avond voelt goed. Al het goede het zijn einde, maar aan het eind komt alles weg goed.
Alles onder controle, vastelovend gecheckt. Smingo, bosnut en het bekske perfect in het vullen geslopen. 3 dagen. Ja mensen, welkom weer terug. Ik hoop dat iedereen de buik strak had. Sommige handen natuurlijk al strak, maar goed, dat laten we even in het midden. Precies. Jij hebt iets gekregen net. Ja, succes. Ik heb wat gekregen en ik ben weer de piep. Ik heb namelijk een stand gekregen. Ik heb de eerste en de tweede plaats kan ik bekendmaken. En de eerste is niet zo heel moeilijk. Had ik ook niet anders verwacht. Ik kan me eigenlijk ook niet voorstellen dat dat ergens anders vanaf komt als u het mooiste dorp. Het eerste, het Muk 11. Die staat op plaats 1. En ja, dan komt het weer op plaats 2. Dan kreeg ik weer iets op een briefje geschreven. De vaste lovers, maak er maar iets van, zijn ze tegen mij. Dus ik ga ervan uit dat de mensen zelf thuis wel weten waar ik het over heb. Musketiers of zo? Dan? Ja, musketiers, mekties, geen idee wat hier staat. Dit is Robert Paul zijn handschrift. Ik snap nog precies wat je bedoelt. Ik. Maar ja goed, ik denk dat de mensen zelf wel weten wie ik hier zou moeten bedoelen eigenlijk. Nou ja goed, ja, we hebben even lekker pauze gehad. Ik zou zeggen, bedankt voor alle reacties dat het allemaal zo spontaan is. Het had allemaal niet anders gekund, want we hebben dus niks ingestudeerd. Dus het moet wel zo. Ja. Ja goed, Gilles ziet natuurlijk allemaal beneden naar de rest van de vragen. Die, ja, ik zou zeggen, ja, wij eigenlijk ook. Ja, dus we gaan maar gewoon verder. En de volgende is de zagenwetters uit Meerselen. Start er maar in. Welkom in de online quest. Natuurlijk hier het allermooiste dorpje van de heerlijke gemeente Venray. We gaan jullie een paar vragen stellen. Let goed op, want er zitten hele moeilijke tussen. Kom op, we gaan ervoor. Gaat met! Ja, we hebben maar een beetje ondertiteld, voor zover wij het wel goed konden verstaan. Hè? Het was een beetje galm. Dus we hopen dat jullie de vraag in ieder geval met hebben gekregen, want dat was eigenlijk het belangrijkste. Maar ja goed, dat je mensen in eerste niet altijd even goed verstaat, dat is... Ja, nou, ik vind het nog wel metvallen, want als ik Oosteren moet geloven, dan was het zwart-wit geweest in een polygoonjournaal. Maar dat was hartstikke mooi uit. Alleen de loods was iets te groot, zullen we zeggen. Ik zal de vraag nog wel een keer herhalen. Doe maar even, ja. De vraag was inderdaad, wat bieden de zagenwetters hun gasten dus aan op een snee krentenbek in de pauze van de zittingsavond? Is dat antwoord A, zult, antwoord B, karmenaai, antwoord C, kaaien of antwoord D, balkenbrei? Kies maar. Liet mij niet echt... Ik zal niet zeggen wat ik al van alle vier vind, eerlijk gezegd. Ik heb het niet in de kast staan, moet ik heel eerlijk zeggen. Nee, ik ook niet. En zelfs op zo'n avond eet ik dat meestal niet. Laten we maar gauw doorgaan dan. In ieder geval, kijk of de tweede vraag wel goed te verstaan is. We gaan door naar vraag 2. Ja.
weet dat jullie wel heel veel prijs en iedere titels in de wacht hebben gesleept. Maar mensen thuis, daar heb ik eigenlijk maar één vraag over. Van welke eretitel is er in het Zagenwettersland maar één? Van welke titel is er in het Zagenwettersland maar één? Is dat antwoord A, grootvorst, antwoord B, erevoorzitter, antwoord C, opperzagenwetter of antwoord D, ridder in de orde van de Zagenwetter? Ik ben blij dat het toch echt aan de loods lei. Het was niet dat de echo zo standaard bij Vorst Ruud in de stem zit. Dat is wel plezierig om te weten. Is dat er ook weer uit, moeten we maar zeggen. Ja, precies. Ja. Goed, dan gaan we over naar de laatste vraag van de Zagenwetters. En we gaan kijken naar het derde filmpje. Hey, manneke. Wat staat er nou weer mooi bij, jong? Hè? Hey, ik heb even een reuntje gemaakt. De grote zien klaar. Prins Wim, prinses Anouk, naar Niels, die zien er klaar voor. Die stonden zelfs al op de prinswagen. Die worden nog een keer, nog een jaar. Hartstikke. En die dansmarietjes, goh, die kosten het goed, jong. En zelfs het jeugdtrio, die doen echt goed met. Heel goed. Dat was echt fantastisch om te zien. Echt mooi. Maar, hé mensen. Ik heb eigenlijk een vraag. Hoe heet onze mascotte van de Zagenwetters uit Meerselen? Hoe heet ons Veerke? Ja, hoe heet de mascotte van de Zagenwetters? Is dat antwoord A, Beer, B, Nico, antwoord C, Jannes of antwoord D, Hannes? En voor de mensen die zich misschien afvragen waar Vorst Ruud op dit moment is. Vorst Ruud die zit opgesloten, want ja, er kwam helaas een busje rijden en die zagen door een volwassen mens tegen een stenen verken aan praten. En dat was dus inderdaad niet goed. Dus dwangbuisje en weg. Ja. Nou goed, dat waren de Zagenwetters in ieder geval. Ja, er is trouwens een delegatie in om dat allemaal recht te zetten. Ja, dus dat komt goed. Ik begreep dat jij, Ger, de honneurs waar wilt nemen over de volgende vereniging. Ja, nou op zich, Ik stuur erop dat jij het doet. ik zal het voor deze keer doen. Goed. Want we gaan door met het dorp wat in de afgelopen tijd nogal wat intelligenter is geworden. Want er zijn namelijk een hele hoop slimme meters geïnstalleerd. Want we gaan door met de Schansenknuppels uit Kaasselen. En dan gaan we eens even kijken wat Vorst Roelos te vragen heeft. Het eerste filmpje. We staan hier bij een heel mooi narrenbeeldje. Wat door Altvorst Highflipse in 1995 geschonken is aan onze carnavalsvereniging. Hij is gemaakt door Piet Hermans en daar gaat deze vraag ook over. Van wanneer tot wanneer was Piet Hermans voorzitter van de Vorstenraad? Van wanneer tot wanneer was Piet Hermans voorzitter van de Vorstenraad? Is dat antwoord A van 1990 tot en met 2001? Antwoord B 1993 tot en met 2004? Antwoord C 1982 tot en met 1993? Of antwoord D 1987 tot en met 1998? Ik zou het zo niet precies kunnen durven te vertellen, als ik hier eerlijk ben. Ik ben al lang blij dat de vraag in ieder geval Bert Willems gaat. Ja, precies. Want dan hadden we waarschijnlijk een grote lachband op moeten zetten. Dat denk ik ook. Ja, vraag 2 dan maar. Ja, doe maar. Ja. We zien we dat toch. Roel, wat is vraag 2? De Prinsenwagen. Het had je zo mooi kunnen zien, mensen. Zoals jullie allemaal weten,
hebben wij als Schansenknuppels een rieke historie als het aankomt op wagenbouw. Kijk maar eens hier. En speciaal voor deze quiz krijgen jullie de primeur. We hebben de wagen voor de nieuwe optocht al helemaal klaar. Kijk maar eens met. Hier is hij dan. Compleet in Schansenknuppelstijl. Onze winnende wagen. En door gaat onze volgende vraag dan nog over. Hoeveel keer hebben wij als Schansenknuppels de Pierlaas Cup gewonnen? Hoe dik hebben de Schansenknuppels dus de Pielhaas Cup gewonnen? Is dat antwoord A, dukker als de karklengels? Antwoord B, minstens zo dik als de Pielreus? Antwoord C, Schansenknuppels, doen die ook met dan? Of antwoord D, minder als dat je met zo'n schone wagen zult verwachten? Geen idee. Maar goed. Jij zult het ongetwijfeld dan ook het mooiste van het dorp vinden, denk ik. Welk? De wagen, dat is dan het mooiste. En de rest is Nee, allemaal... er zit één mooi ding in Kaasselen. Kaasselse weg. Weg naar Oelderen, ja, ik voel hem aankomen. Ja, en we hebben nog een derde vraag. En die gaat nou starten. Kaasselen staat natuurlijk bekend als monumentendorp. Wij willen jullie even metnemen naar een paar carnavalsgerelateerde beelden. Let goed op, want daarover gaat deze vraag aan. Het eerste beeld is de Schansenbinder. Heel belangrijk natuurlijk. Dit is eigenlijk een beeld wat de prins representeert. Net als de Schansenbinder zorgt ook onze prins Eddy dat alle Schansenknuppels bijeenkomen en met elkaar verbonden zijn. Een ander icoon in de Kaasselse vastelavond is Tij met een trekbuur. Oftewel tijdbuidiger dan in de jaren furoren maakt binnen en buiten Kaasselen met zijn prachtige zang en fenomenale muziekspel. En zoals jullie ziet, in dit filmpje 2 trekzakken. Want helaas is onze prins Eddy nog steeds een vrijgezel. En nou de vraag. Welke vlag hangt er bij de kroeg aan de gevel? Welke vlag hangt er bij de kroeg aan de gevel? Dit is voor mij weer een strikvraag, want op mijn papiertje staat een andere antwoord A als bij jullie in de buurt. Dus ik ga het niet proberen. Ik zeg gewoon, is het antwoord A? Antwoord B, Schansenknuppelvlag. Antwoord C, de Heineken-vlag van 99 jaar oud. Of antwoord D, de Pielhaasvlag. Ik heb niet opgelet, jij wel? Nee. Nee, precies. Maar ik ben solidair en gij zegt van de Schansenknuppels kan niet gestolen worden. Ja, hier een rondje gaan wandelen nee. en wij zien samen even gewoon kijken naar de pakjes hier bij de theater. Ja, precies. Nee, maar niks tegen de Schansenknuppels. Ik zal ook het sterker vertellen. Vorig jaar, toen kwamen ze zelfs op de jeugd, wat we de jeugd tegenwoordig bij ons naar school. Ja. En vorig jaar kwamen die bij ons dus mooi op de receptie, kwamen ze aan met een vriendenbuusje, om wat vriendschap en warmte over te brengen. Nou, ik vind het een mooie traditie. Warmte hebben we er wel van gehad, want ja, ik zou zeggen... De volgende keer wil ik wel graag een iets dikker vriendenbuusje, want het brandt langer. Maar ja, goed. Dus dat is even richting de Schansenknuppel. Maar ja, goed, we hebben Schansenknuppel zit er ook weer op. Heel goed. Dan heb ik een leeg bladje. Oké. Ik ook. Ja. Nou, goed. Dat is de carnavalsvereniging zonder naam, CZN. Ja, dat is de 16e vereniging. Die komt volgend jaar erbij, dat weet ik helemaal nog niet. Maar dat komt nog. Spoiler alert. We gaan dus nog het Darteleveulen. En ja, een vorst van de Darteleveulen is zelf natuurlijk ook een Dartelveulen. Mooi dat jullie met elkaar verbonden ziet via het nieuwe glasvezelweb hier in Venrooy. Zodat jullie toch een beetje een kamelsgevoel hebben. Wij van het Darteleveulen hebben natuurlijk ook 3 vragen voor jullie. En we beginnen maar gewoon met de eerste vraag. Het Darteleveulen, een hele mooie naam, maar vroeger in de beginjaren was de naam heel anders. Ik heb 4 opties, dus A, de bevers, omdat de Oosterse beek door het Veulen loopt. Er zaten vroeger heel veel bevers en nu trouwens ook weer. Dus A, de bevers. Of B, de hengsten. Omdat in de beginjaren de carnaval toch wel een beetje een echte mama-aangelegenheid was. Dus de hengsten. Of C, de waterratten. Omdat Veulen vroeger de Veulense waterhaan, dat is weer de boerderij van Kees de Weert. Er zaten heel veel ratten, dus hebben die mannen
de naam de waterratten gekregen. Of D, de peelkabouters. Omdat IJstijd begin jaar hier een carnavalsvereniging, die heet de Peelreuzen. Kijk, en vuilen is het heel stuk kleiner. En wij noemen ze de peelkabouters. Dat was vraag 1. Wil je het weten? Dat was vraag 1. Hè? Ja, dan weten we het ook. Vraag 1, vraag 2, om het maar zo te zeggen. Hoe heet de dartelenveulen? Dus in de beginjaren was dat A, de bevers, B, de hengsten, C, de waterratten of D, de peelkabouters. En één van die is toch echt het goede antwoord, dus vul hem maar in. Nogmaals, alleen A, B, C of D, geen uitroeptekens, niet de hele antwoord erachter, geen komma's, punten en weet ik allemaal wat. Gewoon A, B, C of D. Ja. Ik vind het op zich wel fijn, hè? Hij heeft een hele lange uitleg per vraag. Ja. Of per antwoord, maar dat doet hij vast zelf vertellen in plaats van dat wij dat moeten doen. Zoals bij bepaalde andere verenigingen. Heerlijk. Waar ik 10 minuten mee bezig ben geweest. Maar dat maakt niet uit, we gaan door naar vraag 2. We gaan gauw verder met vraag 2. In het vuilen hebben we een heel mooi joekskapel met de naam Lusterefkes. En nu is de vraag, hoe komen ze aan de naam Lusterefkes? Is dat A, gewoon omdat het heel lekker bekt? Of B, de dirigent Marta van Oel, toenertiet. Die riep al leien tot de orde met, mannen, luister even. Of C, door het beperkte repertoire duurde de optredens maar even. Of D, in het begin hadden ze alleen maar korte liedjes, dus het duurde sowieso alle liedjes maar even. Dat was vraag 2. Dat was vraag 2, zoals Twan al zei. En de vraag was, hoe komt Joekskapel luister even aan hun naam? Antwoord A, het bekt gewoon goed. Antwoord B, de dirigent riep iedereen tot de orde met luister even. Antwoord C, door het beperkte repertoire duurde een optreden maar even. Of antwoord D, in het begin hadden ze alleen maar korte liedjes. Geen idee, maar dat huren we straks. Ja, dadelijk worden de antwoorden weer gegeven. Dus, Juist. Nou, en voor Twan is heel duidelijk in zijn uitleg. Vraag 1, vraag 2. Dus gaat hij zelf ook aankondigen dat nou de laatste vraag komt? We gaan het kijken. Ja, nou zien we aangekomen aan de laatste vraag van het dartelenvuilen. Het dartelenvuilen heeft ooit een keer de rijdende rechter ingeschakeld. Nou is de vraag, wat was dat voor? Was dat A, de medailleboer had de medailles verkeerd gegraveerd, met de verkeerde prints, met de verkeerde nummers erop? Of B, voor 12 jaar terug zien we naar Maastricht geweest op de 11e van de 11e en we zien een raadslid vergeten en dan vond dat niet leuk, dus net toen de rijdende rechter ingeschakeld. Of C, er is ooit een keer een prinsenwagen losgeschoten op de N277 en dan heeft een Duitse wagen geramd en dat vond de mens ook niet leuk. Of D, de vorst heeft in Oostrum een kameel onzedelijk bejegend en met wat vuilen genomen. En in Oostrum op die beurt heeft weer een buton met teruggenomen en daardoor hebben we de rijdende rechter ingeschakeld. Dat was vraag 3. Vraag 3 inderdaad. En het dartelenvuilen, het is de rijdende rechter ooit ingeschakeld. Nogmaals even de antwoorden. De medailleboer had de medailles verkeerd gegraveerd. Dat was antwoord A. Antwoord B, een vergeten raadslid in Maastricht tijdens de 11e van de 11e. Antwoord C, een losgeschoten carnavalswagen en dan een Duitse auto geraakt. Sorry Arno, maar ik zag dat de auto weer helemaal goed was afgelopen week op de vergadering. Antwoord D, de vorst had een kameel onzedelijk bejegend in Oostrum. Vul maar in wat jullie denken dat het antwoord was. Dat is mijn uitspraak en daar zullen jullie het in dit geval even mee moeten doen. Juist hem. Precies. Ja, ik ben de telling kwijt. Hoeveel verenigingen moeten we nog, Steve? Jij bent van de telling. Ben ik van de telling? Ja. Even kijken. We hebben, nee, in die zin, we zien nou bij we hebben er nou 3 gehad. We hebben er 3 gehad. Ja. Goed. Ja, want de volgende staat als het goed is bijna klaar op beeld. Dat is carnavalsvereniging De Keienschieters uit Geisteren. Ja. En ja, voor Stan gaat dat aan ons vragen wat hij graag wil weten van ons. Goedenavond, vastenavond, vrienden en vriendinnen uit de gemeente Rooi. Welkom in ons Keierik. We willen jullie graag metnemen hoe het er bij de Keienschieters aan toe gaat met de vastenavond. En jullie vastelavondskennis naar een hoger niveau brengen.
Zo, dan zitten we in niveautje hoger. Maar zeg eens, Prins Jan, wat vond jij nog een van de hoogtepunten van de carnaval dit jaar? Ja, dat kan natuurlijk niet missen. Dat was natuurlijk de optocht. Veel mensen zullen wel zeggen, van zo'n klein dorpje en dan toch een optocht. Maar is gratis in Geesteren. Ja, omdat wij op maandag een optocht hebben en die pielaars niet aan willen passen aan de andere dag, hebben we dus nooit in Rooij met kunnen doen. Of wacht, toch één keer. Welk jaar hebben de keienschieters metgedaan aan de grote optocht in Rooij? Ja, de vraag was ongeveer, staat hier op mijn briefje, de keienschieters hebben maar 1 keer metgedaan aan de grote optocht in Rooij. En in welk jaar was dit? Antwoord A 1964, antwoord B 1999, antwoord C 2010 of antwoord D 2016. Geen idee. Ik sta je al op de wagen, dus daar zie ik ze allemaal niet voorbij komen. Maar ja goed, ik ga er net zoveel als Geesteren volgens mij. Maar goed. Zien oude worden. Ja. We gaan kijken of ze afgedaald zien weer voor de tweede vraag. Ja, ik ben benieuwd. Ja. Jeetje, dat ziet er toch wel behoorlijk leeg uit hier. Ja, normaal zitten we hier in de quarantaine, maar nou in de quarantaine. Het is toch wel jammer was dan, dat ik dit jaar niet weer op kan gaan in de Polonaise, hier in het Keijerik, in mijn prachtige Geesterse prinsenpak. Ja, inderdaad. Maar Jan, en zoals iedereen kan zien, je weet de enige in de gemeente met een echt prinsenpak. Kom eens kijken bij ons, je weet heen gebeuren. Wie hebben de tijd van ons leven? Wie de lui onder ons, ze geen amuseren en ons een lach in de geven. Stan, waarom hebben we eigenlijk 3 zwaantjes in ons logo staan? Ja, dat is eigenlijk wel een goede vraag. Misschien weten de mensen dat thuis was. Waarom staan er in het logo van de keienschieters 3 zwaantjes? Ja, waarom stonden er dus 3 zwaantjes in dat logo van de keienschieters? Overigens kregen wij net ook even door dat mogelijkerwijs bij Olly de antwoorden niet in beeld te zien. Dus we zullen ze even rustig een keer voorlezen. Op het moment dat dat weer wijzigt of dat jullie ze wel ziet, laat het even gerust weten in de chat, want dan weten wij dat ook. Nou, dan kunnen we gewoon weer op de oude voet door. Oh, ze zien alweer, kreeg ik ook wat te horen op mijn oortje wat ik nog steeds niet heb, maar het gaat allemaal geweldig hier. Ja. Nou, waarom staan die 3 zwaantjes dus inderdaad in het logo van de keienschieters? Is het antwoord A, dat is het al-logo van de Gijzerse toneelclub. Antwoord B, het is het wapen van de adellijke familie de Wijks de Wenne. Als ik het zo goed uitspreek in ieder geval. Antwoord C, ze hebben dit logo in Wansum gehad. Die vereniging heette vroeger de Maaszwanen. En antwoord D, het is het altwapen van de Gijzerse Schepenbank. Moeilijke vraag. Ja. Nou, wat ik ook gek vind is dat ze ervan stond te kijken dat het zo leeg was in Geesteren, maar niemand er stelt dat de oorlog voorbij was of zo. Ja. Ik ben er wel eens doorheen gereden met de motor, maar daar hoef ik niet veel gas terug te nemen, geloof ik. Nee, als je 3 keer knippert zie je er ook doorheen, maar dat is bij Holte Smaakt ook, dus dan mag ik eigenlijk geen uitspraak over doen. Ja, oké. Vooruit. Maar we gaan door met vraag 3. Kijken wat ze door vragen. Toch Sander ook nog eens extra de kei. Dat is toch maar op een steenworp afstand. Ja, inderdaad Jan. Kijk, hier zien we nou bij het symbool van Gijzers carnaval, de kei. Geplaatst in 1963. Die verrekte windel, die hebben toch die kei vlak na het plaatsen al gejat. Wat de Inderdaad, stik jaloers die windburen. En nou leggen ze wat overal zelf keien neer in het dorp. De rotondes, in de haven, Dorpsplein. Overal hebben die windburen keien liggen. Ach Stan, al draagt een aap een gouden ring. Het is en het liefst een lelijk ding. Ja, dat is inderdaad waar. Hé, maar Stan, waar werkt die kei eigenlijk? Dat is misschien een goede vraag. Zullen de mensen thuis van vragen? Hoe zwaar is de Gijzerse kei? Hoe zwaar is de Gijzerse kei? Jullie zag dat Stan erop hing, dan telt dus niet met in het antwoord, gewoon alleen de kei. Antwoord A, 1269 kilo. Antwoord B, 1387 kilo.
Antwoord C, 1864 kilo. Of antwoord D, net zo zwaar als vorst Stan. Het is in ieder geval een kei zwaar kei. Dat is één ding wat zeker is. Ja, ik ben wel kei beneden. Ik ook. Laatste vereniging. Althans van het verder blok. Daarna hebben we dus nog een derde blok, dus jullie zien nog niet van ons af. Tenzij je natuurlijk gewoon het kruisje rechtboven in de bovenhoek aanklikt of op de rode knop van de afstandsbediening drukt, maar dat gaan jullie niet doen. We gaan namelijk naar de laatste vereniging van het tweede blok en dat zien de klutentrappers uit De Peel met vorst Nick. We staan hier in het gemeenschapshuis van Vredepeel. Een multicultureel gebouw waarbij gemeenschapshuis en kerk bij elkaar onder één dak zitten. Dit gebouw is geopend in februari 2019. Inmiddels zijn hier al verschillende vergaderingen, bijeenkomsten en feestjes geweest. Ook onze carnavalsactiviteiten vinden plaats in dit gebouw. In veel dorpen is het zo dat een dergelijk gebouw tijdens de carnaval een andere naam heeft. Ook hier is dat zo. Wat is de naam van het gemeenschapshuis van Vredepeel tijdens de carnaval? Is dat antwoord A, de Loef, antwoord B, de Klutenzaal, antwoord C, het Klutenhuis of antwoord D, de Klutenresidentie? Ja, en de mensen thuis die zien misschien wel verward, die denken dat de Ruuk en de klutentrappers in dezelfde locatie alles op hebben genomen. Is misschien ook wel waar. Dan moeten we nog eens een keer terug gaan kijken. Wat is de naam van het gemeenschapshuis in de Vredepeel? Is dat A, de Loef, B, de Klutenzaal, C, het Klutenhuis of antwoord D, de Klutenresidentie? Ja, we kregen net nog een antwoord E van Johan van Bommel binnen. Dat is Wanne. Wanne. Ja, klopt ja. Dat kan ook nog. Dus die kunnen ook nog invullen. Dat is een uitzondering. Ja. Speciaal voor Johan. Je ziet ook de enige die dat antwoord in mag Antwoord vullen. E, Wanne. E, Wanne. Ja, vraag 2. Ik ben wel benieuwd. Ik ook. De naam van een carnavalsvereniging is vaak afgeleid vanuit de geschiedenis van een dorp. Vredepeel is het jongste en misschien ook wel het modernste kerkdorp van Venray. Vroeger was het hier een heidegebied waar veel mensen doorheen trokken naar andere dorpen. In de jaren 50 is het gebied ontgonnen door middel van turfsteken. Hierna werden er boerderijen gebouwd door mensen uit omliggende dorpen die hier op deze grond gingen boeren. Waar komt de naam Klutentrappers vandaan? Is dat antwoord A, afgeleid van de grond waarop geboerd werd in Vredepeel, kluten, veen en nat? Is dat antwoord B, een klutentrapper was iemand die bij het turfsteken de kluiten plat trapte? Antwoord C, de naam is afgeleid van een spel waarbij je met een stuk turf zo ver mogelijk weg moest trappen. Of is het antwoord D, zo werden mensen genoemd die vroeger de Peel doorkruisten? Vraag 2. Waar komt de naam Klutentrappers vandaan? Afgeleid van de grond waarop er geboerd weer in de Vredepeel, kluten, veen en nat. Antwoord B. Een klutentrapper was iemand die bij het turfsteken de kluten plat trapte. Antwoord C. Afgeleid van een spel waarbij men een stuk turf, terwijl een klut, zo ver mogelijk weg moest schuppen. Of antwoord D. Zo werden de mensen genoemd die vroeger de Peel doorkruisten. Hebben we ook een antwoord even gekregen of niet? Nee. Nee, deze niet hoor. Nee, deze niet. Ja. Dat was alleen bij de vorige vraag. Oké. Ja, misschien bij de laatste vraag zit er wel weer een antwoord E bij. Ik ga even kijken wat die vraag dan precies is. Kleding is natuurlijk een heel belangrijk ding tijdens de carnaval. De een doet zich nog gekker uit als de ander. Dat geldt natuurlijk ook voor carnavalsverenigingen. Door dezelfde kleding te dragen is voor iedereen duidelijk dat ze bij elkaar horen en bij welk dorp dat ze horen. Dat is ook vooral handig als er 's nachts nog iemand op straat ligt, dan kun je zo zien naar welk dorp je hem terug moet brengen. Nadat de klutentrappers opgericht waren, wilden ze natuurlijk ook in tenue voor een eerste Prinsenbal. Helaas was hier nog geen geld voor. Daarom werd er voor het eerste Prinsenbal kleding geleend. In 1970 werd carnavalskleding geleend van de zagenwetters uit Merselo. Wat stond hier tegenover? Is dat antwoord A, 111 gulden? Is dat antwoord B, het bekendmaken van de naam van de eerste prins aan de toenmalige vorst van de zagenwetters? Is dat antwoord C, 11 gulden 11? Of is het antwoord D,
3 jaar lang deelnemen aan de optocht in Merselo om het aantal deelnemers te verhogen. Wat stond er dus tegenover in 1970 toen er carnavalskleding geleend werd vanuit het Zagenwettersriek? Was dat dus A, 111 gulden? Antwoord B, het bekendmaken van de naam van de eerste prins aan de toenmalige vorst van de Zagenwetters. Antwoord C, 11 gulden 11. En antwoord D, 3 jaar deelnemen aan de optocht in Merselo om het aantal deelnemers te vergroten. En de mensen zullen nu denk ik al hetgene in hebben gevuld. En denk er wel aan, hè? Stel jezelf de vraag, wisten ze in 1970 al dat er ook betaald kon worden met geld in Merselen? Bij wie ook niet. Precies. Gooi hem er heel even in. Wat belangrijk is, dit was de laatste vraag van dit tweede blok. Dus jullie hebben nu allemaal nog een minuutje de tijd om het antwoord in te vullen. En even te kijken of je het inziet met de antwoorden die je in de eerste 14 vragen van dit blok ook al hebt gegeven. Denk daarbij dus wederom goed om de naam bij het antwoordformulier hetzelfde te schrijven als dat je net de eerste keer gedaan hebt. En druk dan 1 keer op submit. Dus dat je de antwoorden inlevert. En als je dat gedaan hebt, dan krijg je daarna dus de mogelijkheid te zien om het derde en ook tevens laatste antwoordformulier te openen op jouw laptop, tablet, telefoon, wat dan ook. Dus even kijken of we nog kunnen schakelen met Bangkok. Hoe het gaat met de inkomende formulieren, et cetera. Nou, dan komt het. Ik heb alles gezet. Nee, dus blijf erin zitten inderdaad. Ik heb het nog een keer herhaald, Robert Paul. Robert Paul, die zien we het hele tweede blok, hebben we hem eigenlijk niet gezien. En in één keer komt hij wel binnenstormen en kunt u nog even zeggen van dit en dit en dit. Ik ga ervan uit dat de formulieren langzaamaan wel binnenstromen. Dus, en anders druk nou inderdaad 1 keer dus inderdaad op die submit knop en laat het antwoordformulier dus inderdaad vast zien. Wat denkt jij? Denkt jij dat de mensen nu hoger scoren dan 5 uit 15 of denkt jij het lager? Dat weet ik niet. Ik vond 5 uit 15 vond ik nog niet slecht. Want toen ik de eerste antwoorden en de vragen zag, toen had ik het niet beter gedaan. Het zal er een beetje bij in de buurt zitten, denk ik. Ik denk dat, ja, ik denk het wel. Rond de 5 van de 15. Voornamelijk de eigen vragen van de eigen dorp zullen we goed hebben. Maar voor de rest denk ik dat het moeilijk wordt. Ja. Ja goed, nogmaals, ik eens 1 keer belangrijk. Zelf de naam op elk formulier invullen. En zoals ik dat zie, wordt dat voor die net tweede stonden onmogelijk. Althans, Robert Paul kon het niet lezen en niet schrijven. Dus ik ben benieuwd. Maar goed, dat is dus heel belangrijk. Dezelfde naam en niks wegklikken, geen kruisjes, niks. Gewoon alles netjes opvolgen. 1 keer op submit douwen, 1 keer op de link voor het nee-antwoordformulier. En dan komt dat helemaal goed. Het hoeft niet altijd moeilijk te zien. Het hoeft helemaal niet moeilijk te zien. Als het goed is, jullie in deze coronatijd al ook wat meer gewend aan online activiteiten. Met pubquizzen en weet ik allemaal al niet weer. Dit is eigenlijk een soort van hetzelfde. Ik denk dat we nou inmiddels de minuut wel vol hebben, zeg maar, waarop iedereen nog inderdaad op submit kon drukken. Dus Robert Paul die is nu gigantische sprint aan het trekken om ons inderdaad te gaan informeren hoeveel formulieren erin zien gevuld en ook daadwerkelijk in zien gezonden. Ik zeg dat nou eventjes hardop. Iets harder zelfs, zodat Robert Paul het ook hoort. Ja, dat is zijn oortje niet in, denk ik. Het is zijn oortje niet in. Nee, dat heb ik gedaan. Maar. Hadden we toch heel even inderdaad zo moeten doen. Want we kunnen natuurlijk de antwoorden nou wel veel gaan lezen. Maar als de sluiting nog niet van kracht is, ja, dan kunnen mensen natuurlijk nog steeds die antwoorden lekker invullen. Dus dat lijkt me niet echt heel wenselijk. Dan wordt dat toch een heel raar verhaal. Maar dan moet ik wel zeggen, ik denk dat de meesten wel al op submit hebben gedouwd. Dat denk ik ook wel. Maar dan komt de man die jou er net aan. We krijgen een duimpje omhoog. Meestal wil dat zeggen. Oh, nog een minuutje houden we hem open. Ja. Alsjeblieft nog een minuutje. Ja, dus en kan het zien dat het ergens dan ook fout gaat, Robert Paul, of moeten de mensen gewoon hun ding doen? Het is niet zo dat het niet binnen kan komen, het ligt puur aan het feit dat er niet gesubmit wordt, begrijp ik. Hè? Dus mensen, jullie horen het inderdaad, de formulieren die gesloten worden, die hier dus inderdaad binnenkomen, die komen ook echt gewoon goed binnen. Die worden gewoon succesvol aangeleverd. Dus als je nog inderdaad twijfelt, is het nou echt de laatste kans om die keuze inderdaad te maken. A, B, C of D. En druk dan inderdaad dus op submit. En mocht je anders een probleem hebben, dan kunnen we het in de live chat anders heel eventjes gooien, want dan kijken we even waar het eventueel misgaat. Maar zover als ik metkrijg, wordt er in de live chat niet echt veel gezet over het feit dat het inzenden of wat dan ook niet lukt. Wat dat betreft lijkt alles wat dat betreft gewoon soepel te verlopen en dat is natuurlijk ook wel een keer fijn. Ja, dus, wel. 6 gemiddeld horen we net. 6 dus, uit de 15. 6 uit 15. Het wordt nog wat. Het zou dus goed kunnen zien.
vraag 1 is de meest... dat is van de zagenwetters, ja, geloof ik wel. Dat was met die ondertiteling. Ja, precies. Ja, daar hadden we het. Precies, daar hadden we het al. Ja, jongens, ja, daar kunnen we niks aan doen. Maar goed, daar was het niet door dat we ook geen vragen in beeld zagen. Ik weet het niet meer correct, maar... dat zou goed kunnen. Het was in ieder geval over de zittingsovende... Ja, die is meest fout beantwoord. Ja, maar goed, we gaan dadelijk ook inderdaad horen wat ze inderdaad op die krentenmek gooien. En ik ben snap wel benieuwd. Heel goed dat veel mensen die vraag fout hebben. Want van al die 4 dingen is dat wel het laatste wat ik erop zou doen. Tenminste, maar dat is mijn persoonlijke mening. Ja. Er was 1 iemand met 13 goeie, horen we net. En ik denk dat we daar ook wel horen wie dat is, want die zal geheid bovenaan staan. Dat liet mij inderdaad ook wel. Ik hoop vooral dat het de nummer 2 is van net, en maar degene die we uit bespreken. Ja, prachtig. Ik hoop wel dat die er op niet opgeschreven werd, want anders dan sta ik hier weer mijn tong te breken over dat wat hier opgeschreven grappig, want ligt. het is nu de 6 uit 15, dus dan zullen we ook met eigen concluderen. Want jij zegt net heel terecht, de mensen zullen de vragen van het eigen dorp wel weten. Dus misschien dat er nou heel veel mensen zien van de afgelopen 5 dorpen die deelnemen. En dat daar de score hoger is. Dat zou je zo maar eens kunnen. Ja, dat Maurice de Hond gaan we vragen om dat eens rustig aan u te peilen. Ja, dat lijkt me verstandig. Met een steekproef. Ja. Ik moest hem maken, sorry. Ik kan er niks aan doen. Ik denk dat we nou inmiddels wel klaar zien met het invullen. Robert Paul, denk ik wel hè. Want dan gaan wij in ieder geval degene die de vraag die jij het meest fout beantwoord was, die gaan wij dan nou eventjes het verlossende antwoord inderdaad geven. We beginnen dus bij de zagenwetters in Meerselen. Die 3 vragen die gaan wij nog een keer herhalen en dan zeggen wij het goede antwoord erbij. Vraag 1 was inderdaad, wat bieden de zagenwetters hun gasten aan op een snee krentenmek in de pauze van de zittingsovende? En dat was Carmenaai. Ik ga het niet proberen, maar dat maakt verder niet uit. Vraag 2. Van welke speciale eretitel is er maar 1 in het hele zagenwettersland? En dat is antwoord C, de opperzagenwetter. Die is er dus maar 1. Vraag 3. Wat is de naam van onze mascotte van het Verken? En dat antwoord is D, Hannes. Hannes. Voor van akte. Kijk, kunnen we dat weer notuleren. Dan kwam de favoriet van dit onderdeel. Dat kan ik ook eens doen. De Schanse knuppels. Vorstroel de Vroegos. Van wanneer tot wanneer is Piet Hermans voorzitter geweest van de Vorstenraad? Met 2 keer geweest in de vraag. Ja. Dus dat is heel belangrijk dat hij geweest is. Helaas is het ook zo, maar goed. Dat terzijde. Het goede antwoord was antwoord B, 1993 tot en met 2004. Dat was het goede antwoord. Vraag 2. Hoe dik hebben de Schanse knuppels de Pielhaas Cup gewonnen? Dat was antwoord D, minder als dat je met zo'n schone wagens zult verwachten. Ja, schoon waren ze wel, stonden al buiten natuurlijk, regen, dus dat komt dan maar goed. Maar goed, ik heb het antwoord anders ook echt niet geweten. En volgens mij, zo te zien, zei zelf ik ook gaan niet. Nee. Maar dat maakt helemaal niet uit. Vraag 3. Welke vlag hing er aan de gevel bij de kroeg? Dit was bij die strikvraag. Geen idee. Het is in ieder geval antwoord A, moet het zien. En ik denk dat het bij jullie Gen heeft gestaan, want er is geen carnaval. Dus dat was de Schanse knuppels. Ja. Dat was bij de geheime vereniging. Dan gaan we naar de meest duidelijke voorstuk nou toe. Ja, eigenlijk wel. Ja, Vorst Twan van het Dag te Leveulen. Ook 3 vragen. Hoe heet het Dag te Leveulen in de beginjaren? En dat was antwoord C. De waterratten van die ene boer, waar het water zat. En dat door de jullie hadden het antwoord gehoord. Ja. Vraag 2. Hoe komt Joekskapel luister even aan haar naam? Dat is antwoord B. De dirigent die riep iedereen echt letterlijk tot de orde. Hey, luister even. Het hoeft niet altijd moeilijk te zien. En vraag 3 van Vorstwan was het Dag te Leveulen. Het de rijdende rechter ooit ingeschakeld. Waar ging dit over? En dat was antwoord D. De vorst had een kameel onzedelijk bejegend in Oostrum. En dat had nog een bult kritiek opgeleverd. Babam. Goh. Moet ik gewoon niet doen. Nee. Gewoon netjes van die kamelen afblijven. Precies. Het wel 2 bulten, maar even goed. Je kunt nog zoveel gezopen hebben, je moet er gewoon wel een beetje gedragen. Dat terzijde. Vastloosvereniging de Keienschieters uit Geisteren, voorstand Den Vroeg. De Keienschieters hebben maar 1 keer metgedaan aan de grote optocht in Rooi. In welk jaar was dit? Dat was antwoord D in 2016. En volgens mij was dat tijdens de storm dat hun eigen optocht afgelast weer. Klopt, ja. Of zoiets. Ik weet het niet meer krek. Oh ja, dat was inderdaad. En toen weer hij daarna ingehaald en toen hebben ze met kunnen doen, geloof ik. Geen idee. Ik weet wel dat onze prins, daar was er heel erg bedroefd over dat de optocht die van niet doorging. En nog meer bedroefd dat hij uiteindelijk toch wel doorging.
was wel jammer, vond hij. Maar goed, vraag 2. De keienschieters hebben als een van de weinige verenigingen een logo wat niet direct op de vereniging sluit. Hoe komen de keienschieters aan dit logo? Het goede antwoord was antwoord A. Het is het logo van de Gijzerse toneelclub. Het heeft niet allemaal wat te maken met de baron. Vraag 3. Hoe zwaar is de Gijzerse kei zonder voorstand? Althans, dat hebben wij wel begrepen. Antwoord B. 1387 kilo. Maar goed, het antwoord D niet goed is. Nee, maar ik ben toch even benijd. Robert Paul. Kun jij zeggen hoeveel mensen bij vraag 27 toch antwoord D hadden gegeven? Zie gewoon even benijd. Vraag ik precies op het verkeerde moment. Ja. Oh, dat is uw even. Maar ik pak hem even terug. Met een handschrift. Ik kon het zeggen. Precies. Want hierna hebben we toch pauze. Maar ik ben gewoon benijd. Vraag 27. Moet dat zien. Vraag 3 van de keienschieters. Ja. Hoeveel mensen hadden daar bij die vraag D als antwoord gegeven? 9%. 9%. Oké. Stan, als je erover wilt praten, gaat mijn nummer. Ik hoop dat die mensen denken dat dat ding van plastic is. Die dat denk ik inderdaad ook. Goed. Even kijken. De klutentrappers dan. Dat gaan we nou eens even behandelen. Vraag 1. Wat is de naam van het gemeenschapshuis in de Vredepeel tijdens de vastelavond? Dat is antwoord C. Het Klutenhuis. De Loef heet het officieel, maar bij de vastelavond wordt het dus omgedoopt naar het Klutenhuis. Vraag 2. Waar komt de naam Klutentrappers vandaan? En dat is antwoord A. Afgeleid van de grond waarop geboerd werd in de Vredepeel, kluten, veen en nat. En overigens bij die vorige vraag, Johan, sorry, schone wonnen, geen goede antwoord. Vraag 3. In 1970 carnavalskleding geleend van de zagenwetters. Wat stond hier tegenover? Dat was antwoord B. Het bekendmaken van de naam van de eerste prins aan de toenmalige vorst van de zagenwetters. Dus dan zien jullie er bij deze ook wel van op de hoogte. Als het goed is, hebben jullie nou allemaal al het derde antwoordformulier klaarstaan. Voor dadelijk. Want we gaan nou weer heel even kort eruit. Voor een hapje, een drankje, een plasje en weet ik allemaal wat dan ook. Dus tot over een paar minuten, zullen we zeggen. Tot zo. Tot zo. chauffeur, zuid niks. Paraplu weg, nom de jus bij. Stik die handen de lucht. Een routewissel, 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 routewissel. Doe de routewissel. Hij zich met mijn auto naar de kust rijdt. Een jeep met op het dak had ik mixers gekocht. Met een comment met bakken, bakken uit de loog. Bakken uit de loog. Bakken uit de loog. Bakken uit de loog. Het regent,
chauffeur, zuid niks. Paraplu weg, nom de jupe weg. Stik die handen de lucht. Een routewisser, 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 routewisser. Doe de routewisser, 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 routewisser. Doe de routewisser. De Ferrari, in de truck, in de Mini, de Bugatti, de Ferrari, in de truck. Chauffeur, doet de wissel zoek in de lucht. Chauffeur, anders vlieg je weer op de bocht. Chauffeur, doet de wissel zoek in de lucht. Chauffeur, stop, achter me gaan. Wat niet? De Ferrari, in de truck, in de Mini, de Bugatti, de Ferrari, in de truck. Die jongens willen weer, jongens willen weer. Die jongens willen weer, jongens willen weer. Bloem in het gras geeft in kleuren die bloeit. Wie is het zonke dicht kus en het morgen roert? Wie is bloeiende liedjes die een hertje ontspringen? Wie zingen de vogel ook met gloten zingen? Overal ligt het geluk verborgen, want het is weer een nieuwe morgen. Wat een dag ook brengen mag, ik hou van bloemen, ik hou van vandaag. Ja, de lachste is blij, de wees en de zon, ieder danske is niet. Wie sof is het schemert en sterren doordringen, wie's leeflijke druimen de morgen ons brengen. Overal ligt het geluk verborgen, want het is weer een nieuwe morgen. Wat een dag al brengen mag, ik hou van bloemen, ik hou van vandaag. Bloem in het gras, als de maan gaat verdwijnen, het dauw gaat verdampen, het zonke gaat schienen. Die hertje breekt open, de stijs weer te stralen. Ik wil dich niet plukken, ik kom dich niet halen. Overal ligt geluk verborgen, want het is weer een nieuwe morgen. Wat een dag ook brengen mag, ik houd van bloemen, ik hou van vandaag. Vandaag, waar hou je van vandaag? Overal ligt het geluk
Steed op een kop van al die shoes. Van keugelvallen ben autoblues. En zie me dan naar boven, brengt dat shutter in de roes. Ja, daar riekt er weer de keurig op die fles. Polonaise op de beat van een orkest. En de fietsenwagen maakt van alles klaar. Het wordt eerst maar groter en maar gekker in een jaar. En dan riekt er weer de keurig op die fles. Polonaise op de beat van een orkest. En de fietsenwagen maakt van alles klaar. Het wordt eerst maar groter en maar gekker in een jaar. En dan riekt er weer de keurig op die fles. Ja, zo het zien we er weer. Ik hoop dat we ook de huren zien weer. Ja, de pauze is weer voorbij. We hebben ergens allemaal fijn even een drankje kunnen pakken. Of ja, even de bloos kunnen liggen of zo, of net wat. Hè. Ja, ik heb dat ook even moeten doen. Maar ik moet zeggen, thuis moet ik echt aan een touwtje trekken om de lambaan te krijgen. Hier gaat het automatisch aan. Dat heeft toch een beetje gevoel alsof je in de koelkast zit te zeiken, moet ik zeggen. Maar dat terzijde. We gaan verder denken. Oh nee, we gaan nog niet verder. We hebben eerst nog eens wat te melden. Ja. Dit. Want we hebben namelijk een tussenstand gekregen. En dan zie je hier natuurlijk kei beneden naar. En dat is compleet anders dan net. Dat kunnen we wel zeggen. Gelukkig. Ja, precies. We zien van die lastige naam af. Ja, die ene lastige naam die hoeven we niet meer uit te spreken. Hij heeft echt zijn best gedaan om het goed op te schrijven. Dus gaan we eerst best doen om het goed uit te spreken. Ik doe echt zijn derde. De derde plaats met 21 punten. Dartel Goed. Ja, en dan de tweede plaats, dat is een gedeelde tweede plaats. Dat is namelijk de Kei Alaaf. En Prins Erwin, Prins Rob, Prinses Rian en Kevin. Die staat op dit moment tweede. En Job, wil ik jou dan vragen om op dit moment de koploper... De koploper is Nick Manders. Die heeft 23 punten en staat er met op dit moment op de eerste plaats. Ja. Dan hebben we nog een kleine technische mededeling hoor. Over we zijn voor niet wegklikken. Moet ik eigenlijk helemaal niet doen. Maar wij hebben eens gesmeekt bij Robert Paul en die heeft even fijn een nee-linkje gemaakt. Stel je voor, je hebt net per ongeluk de tweede antwoordformulier of derde antwoordformulier weggeklikt. Dan kunnen we dat nou gewoon op de hoofdpagina van vorstenraadselsquiz.nl kunnen dat wij opnieuw openen en dan kunnen we gewoon mee doen. Wel, we zorgen dat je precies een goede naam invoert, dat is heel belangrijk. En ja, daar kunnen we er gewoon toch mee doen en dan ziet het er niet uitgeknikkerd, zeg maar. Ja. Dus dat is eigenlijk wel plezierig, toch? Dat was het eigenlijk. We kwamen net op de live chat, vroeg Force Michael uit de hei hoe laat de quiz eigenlijk begon. Dus ja. Michael, welkom. Ja. En we kregen nog één verzoek en ja, we moeten het toch even benoemen, want we zien hier al met het maximaal aantal personen binnen. Gert Jansen vroeg namelijk of hij op kon treden en of hij achterom kon komen. Maar helaas moeten wij dat verzoek eventjes links laten liggen. Ja, eigenlijk niet links, niet rechts, gewoon ergens anders. Ja, maar, precies. Dat snappen we allemaal, denk ik wel. Exact. Ja. Nou, we gaan verder met de quizvragen. Daar zien we per slotverrekening voor hier eigenlijk wel. Hij is net op tijd. Hij is net op tijd. Forst Michael van de Hetbulen uit de Hei, de eerste vraag. We staan nu in het centrum van de hei, bij onze kerk, waar we altijd onze vastelovensmis hebben. En op de achtergrond zie je onze kampaniel met klokkenstoel. Hoe hoog is deze toren? Hoe hoog is onze kampaniel met klokkenstoel waarmee de vastelovensmis wordt ingeluid? Is dat antwoord A 10 meter, antwoord B 15 meter, antwoord C 20 meter of antwoord D 40 meter? Hoog, antwoord E, toch? Ja. Ja. Precies, ik denk dat dat de lading het beste dekt. Dat denk ik ook wel. Ja.
Nou, jullie hebben net een prachtig filmpje gezien van de hei uit de kluitengewassen dorpen, om het zo maar te zeggen. Dus kijken wat de tweede vraag inderdaad inhoudt. In 2015 hadden wij ons jubileum, zoals je net hebt kunnen zien. Hoeveel jaar bestond toen zowel de jeugd als de grote raad? Ja, dat is dus inderdaad de vraag. Bij het jubileumfeest inderdaad, hoe lang bestond de vereniging inderdaad toen zowel de jeugd als de grote raad? Was dat antwoord A, 5x11 jeugd en 5x11 grote raad? Antwoord B, 5x11 jeugd of 4x11 grote raad? Antwoord C, dat weet niemand, wel was er gratis entree, dus wat kan het eigenlijk verrekken? En antwoord D, het inwonersaantal van Heide, dus 6x11, zowel de grote als de jeugdraad. Vul maar in. Ik denk dat van die entree dat het een kleine steek onder water is naar in Rooi, geloof ik. Ja. Denk het wel. Was toen inderdaad veelvuldig besproken tijdens het Vorstenroodsbal, weet ik nog wel. Enigszins wel een klein beetje, ja. Dirk, bedankt. 15 euro. Ja, we gaan door met vraag 3. Ben benieuwd. Zoals wij al jaren de baas van Venray zijn, hebben we natuurlijk ook altijd de baas van Limburg. En dat is in 2020 onze Theo Nelle, de buurtkampioen van Limburg. Met welke buurt werd Theo kampioen en hoe heet deze bokaal? Ja, in 2020 heeft onze Theo Nelle het Limburgs buurtkampioenschap gewonnen in Remunch. Met welke buurt was het en hoe heet den bokaal? Antwoord A. Schraar, Klogaar, Pierre Knoops bokaal. Frits, Rits, der Kleermaker, Pierre Knoops bokaal. Hitsige Frits, de Kleermaker, de Jan Lone bokaal. Of antwoord D. Wie is Theo Nelle? Ja, ik heb hem wel een keer gezien volgens mij, dus... Het volgens mij 2 jaar geleden nog in Holte Smakt inderdaad opgetreden. Ja, maar dat was ook met een hele leuke buurt en ja... In dat opzicht hadden wij al wel, nou, ik wil niet zeggen vooruitzicht, het was een mooie verrassing en ook een mooie feest. We zijn ook eventjes op de receptie geweest en mooi dat zo'n dorp dan ook door de aandacht aan geeft om zo iemand in het zonnetje te zetten. En terecht ook, want het is natuurlijk niet vanzelfsprekend dat iemand uit Noord-Limburg inderdaad die prijs inderdaad ook wint. Inderdaad. Ja. Nou, over dat soort dingen gesproken. De hei is het een kleine stap naar het knulleke in Leunen. En de vragen worden gesteld door Vorst Klint. We staan hier aan de rand van Leunen. En Leunen, dat ziet er tegenwoordig zo uit zoals je het nou ziet. Maar vroeger zag het er hier heel anders uit. Die wieg, die leidt er niet. Die velden die waren overal. En over de velden, daar rennen de haasjes. En de velden die werden ook geploegd door de Belgische knollen. En op de velden, daar groeiden knollen. Maar wat er altijd al wel stond, dat was de Lunse kerk van onze heilige Catharina. En daar was het ook nog knollenkermis. Dus het is er altijd de knol die de klok sluit. Maar waar komt nou eigenlijk de naam het knulleke vandaan? Aldus Vorst Klint, die ook een gooi doet naar de freekvonk van het land van Rooi. Waar komt de naam het knulleke vandaan? Antwoord A. Groen, groener, groen, knollen, knollenland. Daar zaten 2 haasjes, enzovoort, enzovoort. Antwoord B. Er liepen vroeger veel Belgische knollen op de Lunse velden. Antwoord C.
Vanwege de feestdag van de beschermheilige Catharina van de Leunse Kerk met knollenkermis? Of is het antwoord D, de Leunse jeugd werd vroeger knollenvrijters genoemd, omdat ze rauwe knollen zo van het veld aten? Ja. Je moet maar ergens zin in hebben. Ik weet niet, wat ik wel weet is dat we de afgelopen 2 weken hebben 1 dag gehad met storm, ongeveer. En dat is precies de dag. Dat hij kunt filmen. Ja, wat dat betreft was het vorstwind, om het even zo te zeggen. Precies. We gaan door naar vraag 2. Veel van de verenigingen bij ons in de gemeente Rooij die bestaan ondertussen al heel wat jaren. En dat betekent ook dat dus vrijwilligers lang aan de vereniging verbonden zijn en dus erelid werden. Daar zien we trots. Je ziet er hier een paar voorbij lopen. Maar die ereleden die krijgen natuurlijk allemaal namen. Maar welke namen kennen wij niet voor ons ereleden bij het knulletje? Ja, welke ereleden kennen we niet bij het knulletje? Wat zou je het zien? Nou, ik weet het niet, maar ik heb hier wat antwoorden staan. En één daarvan zeggen ze dat het de goeie is. Antwoord A, ere penningmeester. Antwoord B, ere voorzitter. Antwoord C, grootvorst. Antwoord D, erevorst. Ik moest gelijk eens denken aan grootvorst. Ja, hij is niet zo groot, hè? Nee, dat klopt. Hij is wel een grootvorst, maar in lengte helaas niet. Maar ja, goed. Maakt niet uit. Maar dat was ook maar beter ook, want dan had hij nog meer wind gevangen, denk ik. Ja, precies. Dat was je hem geweest, denk ik. Ja. Ik denk dat we maar doorgaan naar vraag 3, of niet? Daarom stel ik hier binnen. Ja, precies. Vraag 3. Vorstwind. De optocht dat is ieder jaar weer een hoogtepunt tijdens de vastelovend. En van tevoren is er ook al veel lol tijdens het wagenbouwen. En dat duurt dik tot in de late uurtjes. Zeker met de wagenbouwfeestjes die dokker ook uit de hand lopen. Maar dat mag de pret natuurlijk niet drukken. En als de optocht door de straten trekt, dan is het ook altijd groot feest. Zeker als je de Vennerooi trekt. En 13 keer hebben wij als Luene in de tijd dat alles nog van papier-maché was, de Pierlaascup met naar Luene mogen brengen. En daar zien we nog altijd gruts op. En we hebben 4 van deze bekers met naar huis mogen nemen en mogen halen. Dat is als je hem 3 keer op rij gewonnen had. Maar de eerste Pierlaascup, die heeft ook Luene gewonnen. Wanneer was dat? Ja, de eerste Pierlaas Cup werd dus gewonnen door het knulletje in Leunen. En misschien voor de mensen die een beetje hebben gekeken naar Clint, inderdaad. Clint was de enige die de autocue zowel links als rechts had. Vandaar dat hij een beetje van links naar rechts keek. Maar we zien al lang blij dat hij die met de vingers met aan het lezen was. Wanneer werd de eerste Pierlaas Cup dus inderdaad gewonnen door het knulletje? Was het antwoord A, 1971? Antwoord B, 1965? Antwoord C, 1969? Of antwoord D, 1974? Kies maar. Multiple gok. Wie zal het zeggen? Ik weet niet, het schijnt toch een heel ding te zien dat de Pierlaas Cup, ik weet niet, maar wij bestaan toch nu 89 jaar. En ik ben er niet ieder jaar bij geweest, maar ik heb me niet heel getrokken. Maar iemand is dan ooit iets had kunnen verrijken of ze dat ding met een huis noemen of niet van ons. Ik heb echt geen idee, maar het is toch een dingetje. Maar goed, ik ben blij dat er wel wat mensen toch wel heel erg happig op zien. Ja. Oh, we kregen nog een berichtje op ons oortje. We moeten ergens een sponsor noemen. Sponsor. En dat stond natuurlijk al heel groot op de flyer. Oh, nee, dat is niet nee. deze. Nee, oké. Die stond al op de flyer. Sponsor Venray Bloeit willen we heer bedanken dat ze dit allemaal mede mogelijk hebben gemaakt. Ja goed, zonder sponsoren zie je nergens. Dat weten wij als vastloosvereniging maar al te goed. Dus ja, we zijn heel blij dat die dat hebben willen doen nou. Ja, en aan alle ongestelde vrolie in Venray heel versterkte Venray. Dat betekent Oké, dan. Dat betekent wel dan. Ja, maakt helemaal niet. Goed, zullen we dan doorgaan met de volgende vereniging? Misschien is dat goed. Zullen we dat maakt deze overgang iets minder pijnlijk en ja, precies. Kunnen we even gewoon knippen. We gaan naar de Wienbuul in Wansum. Wansum, de parel aan de Maas, oftewel het Monaco van de 14 Rooise dorpen. Zei ik 14?
Tegenwoordig eigenlijk 13 Rooise dorpen. Want met de zand die ze in Wansum hebben weggehaald in de afgelopen jaren, hebben ze een dik van een muur om Geisteren gemaakt. Wat terug niet is gelukt, het Modermaas met groot succes uitgevoerd. Onderdeel van het Modermaas-project is de rondweg om Wansum. Sinds 7 september dit jaar is deze rondweg geopend, zodat doorgaand verkeer niet meer door Wansum zelf in hoeft. Het verkeer gaat nou via de rondweg over de Nieuwehavenbrug, oftewel de Lienebrug. De eerste vraag. Ja, helaas, Mark, dat kost de vraag niet zelf stellen, want dan moest Rusthal, volgens mij, hij geen corona, maar dat was wat anders. Wat dat betreft een heel mooi bruggetje naar Van Rij Bloeit, want dan hij iets met bloedneuzen en zo, en dat ziet er helaas niet zo mooi uit op de camera. En het is toch onder 16 er ook mee doen in deze quiz. Dus ja, precies. Zonder liever antwoord. Nee, en nou, hebben we het gevraagd of wij de vraag willen stellen. Dat doen we met alle plezier. We hebben helaas niet de mooie bril, maar we zullen ons best doen om dat klemmetje, zoals Forsmark dat zou doen, te doen. Komt-ie. Vraag 1. De nieuwe Wansumse havenbrug, de Lienebrug, welke onderdeel uitmaakt van de recent geopende rondweg, bestaat uit de langste vuurgespannen liggers ter wereld. Hoe lang zijn de liggers van de Lienebrug? Antwoord A, 59 meter. Antwoord B, 69 meter. Antwoord C, 79 meter. En antwoord D, 89 meter. En speciaal voor Mark, antwoord E, Geisteren sucks. Daar zal hij heel blij mee zijn, denk ik. Ja, dat vind ik wel. Voelt hij zich wel beter? Ja. Hij zit nou in ieder geval te lachen, denk ik. Ja, dat mot. Vanuit zijn bunker. Oké. Dan gaan we door naar vraag 2. En ook deze vraag gaan wij dadelijk zelf stellen. Maar we gaan eerst even kijken naar de intro vanuit Wansum. Je hebt de zilveren camera voor de beste Nederlandse foto. De Oscar voor de beste film. De televisiering voor het beste Nederlandse tv-programma. Maar niks gaat boven de Wienbulenplak. De Wienbulenplak is de hoogste jaarlijkse carnavalsonderscheiding van CV de Wienbuul. Deze onderscheiding wordt jaarlijks uitgereikt aan personen die zich verdienstelijk hebben gemaakt voor de gemeenschap. De eerste persoon die Wienbulenplak in ontvangst mocht nemen was Herman Beterams. Afgelopen jaar hebben wij de Wienbulenplak mogen uitreiken aan Herman van de Ven. De hoogste onderscheiding welke je in het Wienbulenland inderdaad kunt krijgen. En in welk jaar werd dan ook de eerste Wienbulenplak uitgereikt? Is dat antwoord A 1977, antwoord B 1978, antwoord C 1979 of antwoord D 1980? Of antwoord E? Ik kan het niet, ja, antwoord E. Ja, precies. Dat weten we. Ja. Ik kan het sowieso niet vertellen, ik was er niet bij aan de jaartallen te zien. En nee, ik ook niet. Ingeschat, jij ook niet. Nee. Dat duurde nog 10 jaar voordat ik... inderdaad, was toen nog niet gemaakt. Niet in de sok werd geschoten. Ja. Nee, precies. In een handdoek. Vraag 3. Wansum... Oh, wacht, vraag 3. We gaan eerst kijken naar een filmpje natuurlijk. Ja, wat moet er daarvan zeggen? Ze hebben een oerlelijk prinsenpak. Je kunt er niet mobiel bellen. En ze hebben een oerlelijk prinsenpak. Samenvattend, Geisteren heeft niks met Wansum, maar wij als Wansum hebben nog veel minder met Geisteren. Alleen als het echt noodzakelijk is, ga er naar of kom de door Geisteren. In het verleden het Wansum Geisteren ondersteund met ontwikkelingshulp. Wansum en Geisteren vormden daarom samen de gemeente Wansum. De onderste job. Die was voor mij hoor. Ja, die was voor jou. Ja, vraag 3. Wansum en Geisteren vormden in het verleden samen de gemeente Wansum. En tot welk jaar bestond de gemeente Wansum? Is dat antwoord A 1959? Ik weet het nog goed. Antwoord B 1964. Antwoord C 1969. Of antwoord D 1974. Ja, nee, ik weet het ook niet. Te vroeg. Het is allemaal veel minder tijd geweest. Ik weet er helemaal niks van. Te vroeg. Ja. Trouwens, om even een slechte woordgrap nog even te maken. If you want some, als je nu naar buiten gaat en je kijkt naar boven, dan zie je de sterren.
Wansum en Geesteren, kijk in één zin. Dus Eigenlijk meer van die standaard grappen. Ja, denk ik wel. Dat dacht ik wel. Alright, goed, dan gaan wij gauw door met de één na laatste vereniging. En voor deze vereniging steken we toch even de grens over. We gaan namelijk kijken in het Brabantse Holtes. Ja mensen, als je bij de kervers met wilt werken aan een stuk voor het uitkomen van de prins, heb je echt een plaatverhaalkop nodig. Kijk hier maar eens naar wat hoogtepunten van de afgelopen jaren. Zo zie je maar, een plaatverhaalkop is wel het minste wat je nodig hebt. Mijn vraag aan eerst dan ook, welke van de dorpen heeft eigenlijk de meeste kerversprinsen veldgebracht? Ja, welk van de twee dorpen Holtes of Smakt heeft dus de meeste kerversprinsen veldgebracht? Is dat antwoord A, Smakt? Antwoord B, Holtes? Antwoord C, allebei de dorpen evenveel? Of antwoord D, allebei de dorpen even weinig? Jij weet het. Nou, ik heb geen flauw idee. Maar ik vind antwoord D wel erg sterk, moet ik zeggen. Ik ook. Dat was mijn keus geweest, maar ja goed. Ik doe niet met, moet je niet mee doen. Precies. Censuur. Censuur, precies. Knip eruit, knip er gewoon uit, geen probleem. Ja, dan gaan we door naar de tweede vraag, denk ik. Ik ben benieuwd. Ja. Mission Impossible. Een van die dingen zou je kunnen zien, vrouwen bij een carnavalsvereniging. Onze vraag aan jullie is dan ook, hoeveel vrouwelijke narren zijn er geweest bij CV de Kervers? Ja, de vraag was, hoeveel vrouwelijke narren zijn er geweest bij CV de Kervers? Antwoord A, geen 1, oftewel 0. Antwoord B, 2. Antwoord C, 5. Of antwoord D, 11. Ja, jij weet wederom het antwoord. Je mag niks zeggen. Nee, anders moeten we dat er weer uitknippen en dat je model zoveel knippen en meent. Precies. Ja goed, maar gaat geen tekst eigenlijk gewoon. Je dacht van... Gaat gewoon zo. Ja, precies. Ik ben fel verstander, moet ik zeggen. Ik hou er van de muziek, dus... Kijk, mooi. Ja. Nou, dan gaan we kijken naar de laatste vraag. Ja. Ja mensen, jullie hebben net al een heel mooi stukje film gezien over allerlei dingen die we hebben gedaan met de Kervers, Bassie, Adriaan, Teletubbies, New Kids en wat al niet meer. Maar we hebben maar één echte ster in het dorp en dat is deze. Hey kamerad, wir mit uns was zu lopen op straat. Jij bent gas, maar geloof kamerad, we zien wie met alle voort. Hey kamerad, wir mit uns was zu lopen op straat. Jij bent gas, maar geloof kamerad, we zien wie met alle voort. Ja mensen, let erop, schijn bedriegt, het is niet altijd wat het lijkt. Welke bekende acteur zagen wij hier in diverse rollen aan het werk? Ja, welke bekende acteur zagen we hier dus in diverse rollen aan het werk? Is dat antwoord A, Jup? Is dat antwoord B, de kleinste man uit het Kerversriek? Is het antwoord C, Wie gaat arts? Welke of net ook even op de chat reageerde. Of is het antwoord D, Denzel Washington? Maak al keuze zou ik zeggen. Ja, Denzel Washington niet invullen denk ik wel.
Ik heb geen flauw idee. Ik ook niet. Nee. Ben ik ook niet uit. We hebben, als het goed is, als ik even goed kijk, jawel, nog 1 vereniging over. Ja. Dat wil zeggen, de allerlaatste vereniging van vanavond. We zien gestart in Venneroy. En we gaan ook weer eindigen in Venneroy met de vragen. Namelijk als laatste vanavond de Pielhaas en Vorst Leon gaat ons de vragen stellen. Ja, welkom op deze schone zaterdagavond, de Vorstenraadsquiz. En natuurlijk hebben wij van Vastelovensvereniging de Pielhaas ook een aantal vragen voor jullie. En we gaan maar gewoon beginnen met de eerste vraag. Nou, de eerste vraag die ik ga stellen aan jullie, en dat is een vraag over de Pielhaas uit elk jaar een geweldige prins. Maar ook hebben wij ooit een jaar gehad dat de prins niet in Venray zelf woonde. Hij woonde in een kerkdorp. Nou is de vraag, welke prins was dat nou? Was dat A. Roel Gommans, B. Tom Alders, C. William Arts of D. Hans Schambergen? Jullie mogen het zeggen, een van deze kerels woonde niet in Venray. Succes! Ja, een van deze kerels woonde niet in Venray. En oftewel, wanneer hij de Pielhaas en de prins die in een kerkdorp woonden? Antwoord A. Roel Gommans. Antwoord B. Ton Alders. Antwoord C. William Arts. Of antwoord D. Hans Schambergen. Ik vind het wel een beetje typisch. Hij zegt, wij hebben elk jaar een fantastische prins, maar één keer hebben we erin gehad dat niet uit Venray kwam. Dat vindt dat een beetje... Als je in dit liedje staat, dan zul je wel een klein beetje zorg maken. Ja, en je kunt al reactie achterlaten op de live chat. Juist. We Ja. zien de reacties. Gertig moet, hou het beschaafd, want anders dan wordt het Rutger... Hoe zeg jij dat net, Rutger? Flikkert. Precies. Juist. Goed, dan gaan we kijken naar vraag 2 van Vorst Leon van CV de Pielhaas. Of moet eigenlijk CV zeg ik nou, maar ik bedoel natuurlijk Vastelovensvereniging. De volgende vraag. Wij hebben een fantastische vorstenraad. En bij de vorstenraad hebben we natuurlijk ook een geweldig goede secretaris, zal ik maar zeggen. En dat is onze Arno. Maar die heeft natuurlijk ook al een carrière gemaakt. En een geweldige carrière binnen de Pielhaas. En zelfs binnen de Mineraad van Elf ooit. Nou is de vraag, wat was de functie van Arno bij de Raad van Elf? A. Was dat de toddekel? Dus was hij verantwoordelijk voor alle klier. B. Was hij voorzitter van de commissie Spektakel? C. Was hij de nopperschenker? Of D. Was hij natuurlijk de voorzitter van de commissie Financiën? Wat was de functie van onze secretaris van de Vorstenraad bij de Raad van Elf van de Pielhaas? Ja, dat is dus de vraag aan jullie. Wat deed Arno toen precies in de Raad van Elf van de Pielhaas? Was het antwoord A dus de toddekel voor de kleding? Antwoord B de voorzitter van het spektakel? Antwoord C de opperschenker? Of D de voorzitter van de financiën, dus de centenkel? Even in het plat Venroods gezegd. Ja. Nou, emotioneel moment met het. De laatste. Laatste vraag. Laatste vraag. Ja. Je kunt nou nog alles winnen. Geen probleem, ook al heb de rest helemaal fout. Laatste vraag is 50 punten weer. Ja, en zo wil je eens op ons bladje kijken. Wat wij als antwoorden hebben staan. Ik ben ik zit hier benieuwd. eindelijk in volle maat. Ik heb een ander filmpje opgenomen in onze mooie Vastelovenshal. Volgens mij zien wij nog in beeld en horen jullie Leon al. Dus ik heb het even op nee gedaan. Daar stond ik bij een geweldige vitrine, dat zullen we misschien ooit wel een keer zien. En in die vitrine staan alle flesjes, alle prijzen die gewonnen zijn door onze vereniging. Die is de optocht. En die is de Pielhaas Cup. En hebben we natuurlijk ook... Nee, hebben we er gewonnen ooit? Nee, volgens mij hebben we nooit gewonnen. Maar wel een interessante statistiek. We zien van 2000 tot 2015 altijd vierde geworden. Je kunt beter getroffen worden door bliksemblikbaar dan dat je de derde prijs had. Maar nou is de vraag, hoe dik is de Pielhaas tweede geworden bij de Pielhaas Cup? Dus hoe dik is de Pielhaas tweede geworden bij de Pielhaas Cup? Is dat A, 4 keer? Is dat B, 3 keer? Is dat C, 2 keer? Of D, 1 keer? En jullie de vraag. Veel succes. Ja, we hebben iets metgeschreven, want hier stonden blanco antwoorden op ons formulier. Maar de Pielhaas Cup is gewonnen door bijna iedereen behalve de Pielhaas zelf. En hoe dik weer dan de Pielhaas tweede in de Pielhaas Cup? Is dat antwoord A 4 keer geweest, antwoord B 3 keer, antwoord C 2 keer of antwoord D 1 keer tweede geweest?
Ik weet het niet. Ik ook niet. Maar we zien er wel doorheen de vragen. Ja. 45 vragen. 45 vragen. En een osbeer de taak om dan weer even ongeveer een minuutje vol te zwetsen. Want ik heb begrepen dat jullie weer ongeveer een minuutje krijgt om de formulieren in te vullen. Yes. Of in te sturen eigenlijk. Ingevullen hebben als het goed is in de afgelopen tijd gedaan. Gewoon weer even netjes alle vragen of antwoorden op een rijtje zetten. Even controleren of alles goed is. Submit douwen, 1 keer, hoeft niet dukker. En de naam. En denk aan dat de naam er goed op staat. We hebben het inmiddels al zo druk gezeten, maar anders dan, helaas, dan worden er 2 verschillende formulieren geteld. En dan kunnen we nooit winnen. Dat is, zo is het nou eenmaal. Ik kan er niks mooiers van maken. Dus, denk eraan, antwoorden even invullen. Dan op submit douwen. En dan wachten we op de uitslag eigenlijk, hè? Ja, voor de mensen die dus nou op zoek zijn naar antwoordformulier 4, die is er dus niet. Nee. Ja, ik zie mensen al echt inderdaad zitten. Maar ja, goed, als je, gaat ook mensen inderdaad, wel eens, je zei net over vader, hè, met de fax. Ja. Ja. Ik denk dat de vader ook wel eens heeft gezegd van, probeer op de computer iets op te zoeken en dat je zegt van, je moet de zoekfunctie gebruiken. En denk je het niet eens gevonden. Dat lukt toch wel redelijk, maar het is wel zo van, ik heb hem al 50 keer uitgeleerd hoe je moet scannen en mailen, maar veel liever de fax zet hij dan. Veel liever de fax. Ja, dat snap ik wel. Maar goed, wie heeft zo'n ding nog thuis? Ja, ik. Maar... Ja, ik ook niet. Jij wel? Ja, oké. Maar ook toevallig omdat hij op de printer hoort. Maar dat is eigenlijk helemaal niet interessant voor dit verhaal. Maar behalve als we nou inmiddels door de minuut heen zien. Ik kijk even naar Robert Paul. We wachten ergens. We hebben nu bijna nieuwe inzendingen. En gemiddeld is 8 uur. Oké. We kregen op ons oortje op ons zichtbare oortje, om het zo maar te zeggen, kregen we dat er inmiddels zo'n 300 formulieren dus ook daadwerkelijk zijn ingezonden. Dus we missen er dan nog wel een kwart ongeveer op het totaal aantal deelnemers. Dus voor de mensen die het nog moeten doen, druk dus even op submit. Met de goede naam nogmaals bovenaan het formulier. En het goede nieuws is dat het gemiddelde ligt hugger. Het gemiddelde ligt nou rond de 8 goede antwoorden. Je zult eigenlijk denken... Want ik kan me voorstellen dat mensen ook lekker met een potje bier of een glaasje wijn lekker op de bank zitten. Dat het aantal goede antwoorden minder zou werken. Ja, maar ja. Misschien... Vraag 14 is het slechts gemaakt. Dat is de op één na laatste vraag. Dat was wat Arno Lucas deed vroeger binnen de Vorstenraad. Binnen de Raad van Venrooy. Tegenwoordig is hij secretaris van de Vorstenraad. Toen nog niet was hij iets anders. Mogen we over een paar minuutjes, een paar seconden mogen we dat zeggen wat dat is geweest. Nou nog niet, want dan kunnen jullie nog vals speulen en dat mag niet. Dus goed. Er waren nou 8 van de 8, dat is 8 van de 15. 8 van de 15, dat is meer dan 50%. Dat is dus gewoon een voldoende. Dat doe ik het vroeger altijd voor. Ja. Ja of niet? 5,5, of niet op? Proficiat, jullie ziet allemaal geslaagd. Of in ieder geval, gemiddeld zien jullie geslaagd, dat zeker. Hoeveel houden we er binnen inmiddels? 3,15. 3,15. Echt, dat is goed, vast te goed voor deze wereld. Normaal gesproken zouden ze zeggen, 1 minuut is voorbij. We stoppen ermet. Vandaag doen we dat niet. We wachten gewoon netjes. We zijn lang blij dat jullie met het gedaan. Ja. In zo'n grote getalen moet ik zeggen. Want van tevoren hebben we hier wel een beetje zenuwachtig. Hoeveel man zien er? 300 plus 450 aanmeldingen geloof ik, of weet ik veel hoeveel hebben we er gehad. Ja, en daar zitten natuurlijk wat mensen samen gezellig op de bank of met het gezin met te doen. Dus ik denk al met al dat er een man of 1000 actief nou mee aan het doen zijn met deze quiz. Denk ik, hè? Ongeveer dan zoiets. Gemiddeld gezin in Nederland 2,5. Ja. En anders hebben ze in ieder geval op de achtergrond aangehad terwijl ze zaten te zoeken of zo. Vind ik ook best, doe het voor. En dan zullen ook mensen zien die alleen ons gezever aan het begin gehoord hebben toen nog niet in beeld waren, maar alleen nog maar op YouTube te horen. En toen heel snel weg hebben geklikt. Precies, waarvoor onze excuses. Maar goed, je kunt niet alles hebben in het leven. Nee. Of maar sommigen hebben wel heel weinig. Laten we het toch ophouden. Precies. Even kijken, Robert Paul. Ja. Nee, we tellen even af van 11 naar... Van 11 naar 0. Ja, is goed. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 0. 0. Mooi. Dan gaan we nog even de goede antwoorden even verder dragen. Ja. Zullen we dat eens even doen? Ja, dat was de eerste vraag waar Michael zelf aan met had gedaan. Dus heel fijn. Hoe hoog is de campanile met klokkenstoel in de hei?
Er staat letterlijk, alles is goed, want we weten het zelf ook niet. Dus of je nou A, B, C of D in had gevuld, gaat er gewoon een punt. Ja. Nou snap ik in één keer waarom we op die 8 gemiddeld zitten. Maakt helemaal niks uit. Het gaat over die dingen. Vraag 2. In 2015, het jubileumjaar, hoeveel jaar bestond onze vereniging toen, zowel de jeugd als de grote raad? En het goede antwoord is B, 5 keer 11 jeugdraad, dus 55 jaar. En 4 keer 11 de grote raad. Dus met andere woorden, de jeugdraad in de hei is 11 jaar ouder dan de grote raad. En de laatste vraag. In 2020 had Theo Nelle het Limburgs butenkampioenschap gewonnen in Roermond. Met welke buut was het en hoe heet die bokaal? En dat was als Frits Rits, der kleermaker, met de Pierre Knopensbokaal. Met, ik vind het een legendarische zin, wie die na je kan stikken. Ik vind hem echt wel, ja, vind ik goed. Die was mooi, inderdaad. De volgende vereniging was het Knalleke uit Luurde. Forsklint, daar vroeg, waar komt daam het Knalleke vandaan? En dat was antwoord D. De Leunsjeugd werd vroeger knollenvrijters genoemd, omdat ze rauwe knollen zo van het veld aten. Kan niet lekker zijn geweest. Klint zal er niet veel hebben gehad. Nee, precies. Vraag 2. Welke ereleden kennen we niet bij Knalleke? Ook dat spreekt voor zich. Dat was antwoord C. De Grootvorst. Vraag 3. De eerste Pielhaas Cup werd door het Knalleke gewonnen. En wanneer was dit? Ook dat was antwoord C in 1969. Ik heb gehoord dat Brian Adams toch een lied over had geschreven. Ja, precies. Ja. Even kijken. Dan gaan we kijken in Wansum. De enige vorst die jullie niet gezien hebben. Al hebben we bijna wel een lookalike hier in de studio staan. Chris van der Munnikhoff, kaal en een bril. CV de Wienboel. Hoe lang zien de liggers van de Lienebrug? Nou ja, Summer of 69. 69 meter. Dus antwoord B. In welk jaar werd de Wienbulenplak voor het eerst uitgereikt? Dat was 10 jaar later. Dus antwoord C in 1979. En vraag 3. Tot welk jaar bestond de gemeente Wansum? Dat was dan weer in 1969. Dus antwoord C. Juist. Hoor van achter. Die zien volgens mij wel fan van het jaar 1969. Of in ieder geval 69. Ik denk het ook. Ik stuit ervan te kijken dat we geen vraag 4 hebben gehad over 69. Ja. Maar dat is zeg maar voor 11 uur. Precies. Dan de volgende vereniging. Dat was CV de Kijvers. Hier naar mee. Ik mag nou de vraag eens opnoemen. Ik heb het straks al gedaan. Vraag 1. Welke van de twee dorpen het de meeste Kijversprinsen voortgebracht? Ik vond antwoord D het beste, maar het goede antwoord was antwoord B. Holtes. Vraag 2. Hoeveel vrouwelijke naren zijn er geweest bij CV de Kijvers? Het goede antwoord moest zijn antwoord C. 5. Ja. En vraag 3. Welke bekende acteur zagen we hier in diverse rollen aan het werk? Ik denk dat heel veel mensen die ook stiekem wel goed hebben, want dat is toch wel een klein beetje een bekend persoon. Zelfs ik ken hem. Hè? Ja. En ik kom echt niet dagelijks door. Nee, is maar goed ook. Dat is misschien ook wel een klein beetje waarom we nou een vrij hoge uitslag hebben. Antwoord A, B en C waren alle 3 goed. Eigenlijk alleen Denzel Washington was fout. Want het was Jup, de kleinste man uit het Kijversrijk, oftewel Wichard Arts. Berucht. Berucht en beroemd. Ja. En ja, iedereen weet wel waarom. Nou, de laatste vereniging die de vraag had gesteld, dat was namelijk de Pielhaas. Vorst Leon dan vroeg inderdaad wanneer de Pielhaas een prins had die in een kerkdorp woonde. En dat was in dat geval in 1991 Ton Alders. Dus antwoord B. Adjudant Peter van der Markt uit Leunen en natuurlijk Fun. En vraag 2 die hij stelde was welke functie de secretaris van de Vorstenraad binnen de raad van Rooi had in die tijd, dus Arno. En dat is dus antwoord C, de opperschenker. En ja, we zien al lang blij dat hij als centenkel bij, als de secretaris niet zoveel alle aan de deuren doet, behalve veel post, ingekomen stukken, et cetera. Ja. En vraag 3, de Pielhaas Cup is bijna door iedereen gewonnen, behalve door de Pielhaas zelf. Hoe vaak weer de Pielhaas tweede bij de Pielhaas Cup? En daar is letterlijk het antwoord op, dat is nog in onderzoek en daar komt Leon nog op terug. Ja, ik weet wel vanuit de hele mail op terug is gekomen, maar niet bij ons. Nee. Dus ik ben heel benieuwd. Ik verwacht dat we wel ergens een antwoord kunnen krijgen van de redactie daarachter. Ja, ik denk dat Leon het best wel eventjes in de chat kan dat zetten. kan hij ook wel doen, ja, even. Ik denk dat dat misschien wel het verstandigste is. Want dan weten we het eindelijk ook en nou ja, dan kunnen we er ook mee door. Maar anders denk ik dat alle vragen inderdaad, alle punten weer gegeven zien. En nou ja, met die 3 makkelijke vragen waarbij eigenlijk alles goed was, zitten we dan weer op het gemiddelde van 5.
Dus ja, in dat opzicht is dat dan weer te verklaren. In dat opzicht. Inderdaad. Goed, dan hebben we alle vragen gehad. Alle antwoorden die hebben jullie. Ze zien nou bezig met 200 man inderdaad ergens in een kelder in Bangkok om de punten zo snel mogelijk bij elkaar op te tellen en te scoren. Ik weet niet of wij nog inderdaad een blokje dan hebben of komen wij gelijk dadelijk door met de uitslag. Ik kijk dat heel even, ik volg dat heel even. Ik denk dat er ergens een muziekje komt. Oh, antwoord van de Pielhaas komt binnen, dat was 4 keer. Dus de Pielhaas is 4 keer tweede geworden bij de Pielhaas Cup. Wat kwam het antwoord ook van Leon? Vroeg ik dan heel even aan onze man achter de knoppen. Uiteindelijk denk ik wel. Ja, uiteindelijk wel. En een alias gebruikt, denk ik. Dan kunnen we allemaal rustig slopen, nou we dat weten. Kijk, ja, dat is zeer belangrijk. Dan gaan wij achter de schermen even rustig wachten op het feit totdat de uitslag eigenlijk bekend is. Dan kunnen we de winnaar bekendmaken. Hebben we eigenlijk al gezegd wat de mensen kunnen winnen? Dat heb ik nog niet gezien. En dat hebben we misschien bewust niet gedaan. Ja, misschien wel. Ja, dat klopt. Ja, want het is toch een slechte prijs. Nou, op zich. Ja, nou, het best een is goede wel prijs. Maar ik weet... Ja, laat ik het zo zeggen. Het zou het leukste zien als iemand de prijs zou winnen die niet aangesloten is bij een carnavalsvereniging. Snap je wat ik dan bedoel? Ja, dat snap ik eigenlijk wel, ja. Namelijk, de prijs is... Nou, volgens mij krijg je dan een VIP-behandeling op het eerstvolgende echte Vorsterhoutsbal, wat wij hopelijk volgend jaar weer gaan hebben. En dat zal dan in Blittersweek zien. Ja. Maar ja goed, ik weet ook niet wat de secundaire voorwaarden doorzien. Of dat je dan gemasseerd wordt door Arno, weet ik veel wat. Dat hij al voor rug in gaat lopen bedoel ik. Ja, dat weet ik niet. Of dat Rob of uit gaat masseren of bier brengt of zo. Ik heb geen idee, maar dat houden we nog als verrassing. En zij ook, want dat hebben we dus niet verteld. Op zich, nou, weet je wat het is? Wie had het idee ook al wel bedacht? Dat is Rob Boels geweest, hè? Ja. De kerstverse voorzitter. Dan kunnen we eigenlijk... Bij deze gaan wij nou gewoon zeggen dat met dat VIP-arrangement jullie de hele avond drank verzorgd krijgt door Rob Poels. Juist. Hoppatee. We hebben nou weet ik hoeveel 100 getuigen. Ja. Robbie. Ik rijd dadelijk via een andere weg naar huis toe. En als je een baksteen bij mij eruit wil gooien, pak dan de achterste, want die moet er toch nog uit. Dus ik denk dat het een mooie prijs is. Ja. Moeten we nog meer gedaan hebben eigenlijk van Rob en Nou ja, we kunnen natuurlijk. We gaan eens even over denken. Misschien dat we dan met de uitslag nog op terugkomen. Ja, precies. Ja. We gaan nou even heel kort ertussenuit. De punten worden geteld. We zien zo bij jullie terug. Dan hebben we de uitslag en dan ronden we deze avond af. En we zien heel graag ook alle reacties terug. Wat jullie van deze avond in ieder geval tot nu toe gevonden hebben. Hebben het leuk gevonden? Waren de vragen te moeilijk, te makkelijk? Was het een beetje lekker avondvullend? En hebben wij ook een beetje het vastelopersgevoel bij jullie in de huiskamer kunnen brengen? Dat lezen we allemaal gauw terug. We zetten nog even een muziek aan. Tot over een paar minuten. Tot zo. Er zijn 100.000 dingen wat vastelovend in mij raakt. Maar over één ding wil ik zingen, wat deze avond echt bijzonder het gemaakt. Want stel ik voor een klein caféke, en die varkens daar, dat zijn mijn vriend. En deze avond is gebleken aan de teken, vriend tot de allerlaatste run. Dus heb het glas op de avond, vanavond en vanaf. Want deze vastelovend heeft ons verrekkers van vriendschap gebracht. We zijn al 100.000 zinnen, overbleven kampioenen van de nacht. Dus breng nu een roei voor mijn vriend en mijn vriendinnen om te beginnen, want op de rest wordt toch wel gewacht. En of het glas op de avond, vanavond en vanaf. Want is het met de vastelovend en dus van ergens van vriendschap gebracht. En alles wat ik wou zeggen, heb ik met 5 woordjes gezegd. We zijn vriend tot de allerlaatste run. Dus op het glas op de avond, vanavond en vanaf.
gaan we 100.000 keer en nog meer, telkens weer op zo'n avond wie vanavond gewacht. En in 736.000 jaar, eerlijk waar, wordt nog nummer dit nummer gebracht. We vervreugd de avond en de nacht. Dus op het glas op de avond, vanavond en vannacht. Want het is een vaste avond, en voor zo'n ergens van vriendschap gebracht. Laat die lozen maar lullen, laat de fase maar vullen. We zijn vreemd tot de allerlaatste rung. Dus op het glas op de avond, vanavond en vannacht. En laat mij nog even deze avond beleven met mijn vriend tot de allerlaatste rung. Dus op het glas op de avond, vanavond en vannacht. Ik loop door een steekje, de avond was vet. Daar brandt nog een lichtje op weg naar mijn bed. Ik weet ik moet weer, maar toch blijf ik staan. Het lukt keer op keer niet op huis aan te gaan. Als de deur open gaat, kijk ik in die ogen. Als de nacht slapen gaat, zing jij een keer met. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak dat vanavond een dag wordt geplukt. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. Een nacht vast te loven, een leven geluk. De muziek is gewoon liggen, de lamp is gewoon aan. Du hoeft niks te zeggen, vier gewoon niet vandaan. De deur toegemaakt, met tegen die arm. Het fruit staat het kraak, maar toch houdt voor ons warm. Als de deur open gaat, kijk ik in die ogen. Als de nacht slapen gaat, zing weer een keer met. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak dat vanavond een dag wordt geplukt. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. Een nacht vast te loven, een leven geluk. Vergeet even alles en vuur ze het wet. Beleef ze van alles, wat ze nooit meer vergeet. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak dat vanavond een dag wordt geplukt. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak vast te loven, een leven geluk. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak dat vanavond een dag wordt geplukt. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak vast te loven, een leven geluk. Stem kapot, de vuur gaan smugen storm.
dat is sterker dan de pijn. Vastelovend, ik wil nergens anders zien. Vastelovend, ik wil nergens anders zien. We gaan nog even tot we gaan alleen hier staan. Nog even tot de zon wint van de maan. Met vaste lovens niet naar huis toe. Willen blijven gaan, toch nog even is gedaan. Blik verrooid, ik vecht mijn tronen weg. De opgespaarde slot in het Noordweg. Nog één zucht, nog één keer vol erin. Vastelovend, ik wil nergens anders zien. Vastelovend, ik wil nergens anders zien. We gaan nog even tot we gaan alleen hier staan. Nog even tot de zon wint van de maan. Met vaste lovens niet naar huis toe. Willen blijven gaan, toch nog even is gedaan. Stukje van de nacht, het laatste was de lovenskracht. Het laatste alles dat ik geef, het laatste voelen dat ik leef. Zeggen dat de helft van de wereld van ons is. Weet het niet precies, maar als ik klap is het niet mis. Dan steken we 50 cent van iedere gulden in de test. En nog een klachtje van de rest. Zien dat we er zien zolang de wereld nog bestaat. Dat is zelfs hoe dit te liggen aan ons ten ondergeeft. Dus prettig om te huren, want dan leven we nog lang. Dus voor een doel zien we niet bang. Gekke wat mag je doen als we kapot gaan? Niks! En zelfs al breken we de nek. We zullen nooit en doen het weer opstaan. Want we zien gek. Want we zien gek. Hartstikke gek. Zien van alle dier, maar we zien de route weer niet. Eén een blond en andere lange hoorde neus op zie. We volgen meer als alle wiezen wijken bij elkaar. Gaat van de koor en half jaar. We zien van die gebouwen en dan sloeten ze ons op. Maar geloof niet dat die gekheid door die molen wordt gestopt. Want wat we zien en hebben is viraal besmet en licht. Ook ik weer schijk goed in de lik. Haha, gekke. Wat mag je doen als we kapot gaan? Niks! En zelfs al drinken we de nek. We zullen nooit en doe het weer opstaan.
Want we zien gek. Wat mag je doen als we kapot gaan? Niks! Dan breken we de nek. We zullen moeten goed weer opstaan. Want we zien gek, gek, gek. We zien gek. Hartstikke gek. Gek, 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 gek. Welkom terug allemaal voor de laatste keer hier vanavond op de Vorstenraadsels quiz van 2020. En we hebben de uitslag inmiddels binnen. Ja, dus, die hebben we binnen. Ik denk dat, ja, weet je wat, ze hebben al lang genoeg naar ons gezeven zitten te luisteren. Dus ik denk dat we ik gewoon ook, eventjes de uitslag gaan doen. En daarna ronden we nog even af en dan kan iedereen lekker nog een beetje na buurten, et cetera, et cetera. Dus, ben ik het helemaal met de wens. Ja. Ik wil wel even één kleine correctie toevoegen. Want ik heb nou namelijk op papier staan hoe dat ene team heette, waarvan ik dus totaal niet kon lezen wat het nog moest zien. Team Vastelovens Mertkiekers. Dat was het team wat in eerste instantie op plaats 2 stond. Dus dat heb ik in ieder geval bij recht gezet. Nou, we gaan beginnen met de nummer 3 van de quiz van vanavond. En dat is geworden... Tromgeroffel. Uitgeisteren. Jawel. De Kei Alaaf. Hey! Heel Oftewel, Gijs staat op zijn kop. Heel stand staat op zijn kop. Want Ja. stand kunnen. En die heeft 34 punten gehaald. Dat is toch best wel knap, moet ik zeggen. Dat is heel knap. Ja. Maar er waren er 2 die het dus nog beter deden. Ja. En daarvan gaan we nou de nummer 2 inderdaad bekendmaken. En nummer 2 had maar liefst 37 punten. Wat zei er Robert Paul? Ik zou allebei ze doen en dan zeg je daar wie gewonnen heeft. Gaan we het zo doen? We kijk. moeten het spannend maken ineens. We moeten het spannend maken. Nou is er ineens wel een script, hè? Ja, nou is er in één keer een script. Ja, het is goed. Ja. En net niet eens uitgeschreven, hè? Maar dat is maar goed ook. Ja. Oké, nou, er zien 2 teams die dus nog hoger hebben gescoord dan die 34 punten. Dat zien de volgende 2 teams. Eén team heeft 37 punten gescoord, de ander heeft 41 punten gescoord. Dus dat betekent op 4 vragen na alles goed. Dat is dus ook de winnaar. En de 2 teams die dus zo hoog hebben gescoord, dat is team Daantje en Nick Manders. Juist. Dat zien de 2. Dus toch gaat het nou tussen. Dus in die huishoudens is het nou schering en inslag qua spanning, et cetera. Ja. Het dorp dat erbij hoort, Daantje, team Daantje, komt uit Kastelen. Dat zal ik maar even benoemen, want Job kreeg het zien strot niet uit. Juist. En hier staat dat Nick Manders, die komt uit Oostrum. Dus ja, goed, dan gaan we even naar de reclame toe, denk ik hoor. En dan, Bijna wel. Nee, we gaan hem bekendmaken. De winnaar van de Vorstenraadsels quiz 2020 is geworden Nick Manders! Hey! applausje werd. Applausje werd, ja. Nick, van harte gefeliciteerd. En jij kunt dus volgend jaar gebruik gaan maken van een VIP-arrangement waarin je de hele avond wordt verzorgd door Rob Poels. Hey! En we kregen net heel sportief van Rob inderdaad de reactie dat hij het leuk vond. En we gaan ervan uit dat hij het dus ook leuk vindt om dat VIP-arrangement te gaan verzorgen. Dus Rob, ook jij hartstikke bedankt en gaat Nick maar lekker in de watten leggen. Want dat is niet niks, om het maar even zo te zeggen. Rob houdt ook al van zo'n flauwe woordgrap. Ja, dan zien we hiermee aan het eind gekomen van inderdaad de Vastelovens quiz. De Vorstenraadsels quiz van 2020. Mede mogelijk gemaakt door Van Roy Bloeit. Ik zal diezelfde grap niet nog een keer maken, want we zien hartstikke blij dat ze hier aan mee hebben bijgedragen. Ook in deze moeilijke tijd, wat ook heel veel ondernemers inderdaad treft. Natuurlijk, Tetru, waar wij hier staan. En in die zin, er zien al wat oproepen inderdaad op Facebook en op YouTube geweest. Wacht niet tot volgend jaar om op Pekske inderdaad te halen. Dat kun je ook nou in deze tijd al doen. Sterker nog, dan kun je echt goed nadenken welk mooi Pekske je hier inderdaad uit kunt liggen zoeken. Tetru, ook hartstikke bedankt. En voor alle verenigingen is het misschien ook wel eventjes goed om te weten. Vastelovensbadges.nl, die hebben hier ook aan bijgedragen. Dus als je inderdaad nog een mooie badge zoekt voor jouw Vastelovens of carnavalsvereniging, ga dan door ook een kijkje opnemen op Vastelovens.
vasteloversbadges.nl. Jullie hebben er allemaal aan bijgedragen dat wij toch een beetje het vasteloversgevoel bij jullie in de huiskamer hebben kunnen brengen. Ook dank aan de mannen van Pele Maas en voor het uitzenden, voor het broadcasten via YouTube. Want zonder die techniek kan dit natuurlijk ook niet mogelijk worden gemaakt. In die zin, jullie zitten nu allemaal thuis. Dat zal de komende weken ook nog wel zo blijven. Laten we hopen dat met de feestdagen dat er misschien al wat versoepeling is, dat we elkaar nog wat op kunnen zoeken. Want het zien natuurlijk eenzame monden geweest de afgelopen tijd. We hadden nu natuurlijk het liefste in een kolkende feesttent gestaan in Blitterswijk. Helaas zit dat er niet in. Maar probeer ouwe zelf toch een beetje mans te houden. Halt houden, zoals ze inderdaad in het Venrotse land zeggen. Veel gezondheid. Heel veel sterkte aan allen die ook financieel natuurlijk wat moeite hebben met deze crisis. Dus de horecaondernemers, evenementen en zo. Er komen betere tijden aan als we allemaal een beetje de regels hanteren inderdaad. Dan denk ik dat wij binnenkort weer een heel mooi vasteloversfeest kunnen gaan vieren zoals we het gewend zien. Heb jij er nog iets aan toe te voegen, Job? Ja, blijf gezond. En als je echt gezond wilt blijven, je wilt gewoon 100 worden. Als je dat wil doen, dan moet je 1200 maanden lang elke dag een eiken eten. Ja, dat is vooral goede business inderdaad. Of niet? Dat moet ik zeggen. Mensen, hartstikke bedankt. Veel vanavond. En ik zou zeggen, tot misschien wel een de volgende keer. In het veld zal dit keer niet gaan lukken. Wij hebben het met heel veel plezier gedaan. Ik zou zeggen, blijf gezond. Halto. Tot ziens. Halto. Groetjes. Dat ging goed, hè? Dat ging best goed. Ja, ik moet zeggen, Guurt was van alles wat mij dat mis kan doen, maar ik ben er niet aan de orde geweest. Hoor. Nee, ja, dat, maar zo zie je maar dat als je twee professionele mensen dat een beetje laat doen. Ja, precies. Ja, weinig voorbereiding. Ja. Ik zou zeggen... Ik hoop trouwens niet dat Rob het erg vindt dat wij met dit arrangement Wil de dromen met de ogen op? Kom dan kijken bij Tetru in Venrooy. Ik mis het gejuich op de velden, het schudden van handen. De Schouwburg, het ingetogen gebaar. De speelplaatsen, zo uitgelaten, nu verlaten, van de Lier tot Petrusbande. Ik mis de opgetogen Venraenaar. Ik mis de kroeg, het plein, de fontein. Gevulde terrassen, volle tassen. Ik mis dat mensen dichtbij zijn. We missen jullie, voor je dat virus te veel was. Verschrikkelijk. We bedanken jullie, die zoveel weten te behouden. Dit is een krachtproef, die elke generatie, elke plek maar één keer meemaakt. Dit is de onze. Dit is Venray. Deze saamhorigheid, deze inventiviteit, die nemen we mee. Pakt niemand ons meer af. Deze verbondenheid, die wil ik nooit meer missen. Hier blijven we thuis. Venray. Hier zijn wij thuis.